Een hele goeie jongen alweer en van harte welkom hier bij het listloekersdebat van de gemeente Dantumedeel. Wat fijn dat je hier al hier binnen in de zeel. Een volle bak hier in de hal van het gemeentehuis van Dantumedeel. En ik super fijn dat Jim thuis ook al hier aanwezig bent. Het laatste debat uit onze regio is voor Dantumedeel. En van de jongen gaan we de listloekers al je vragen stellen. En komen we erachter waar hun partijen voor stingen. En welke partijen misschien wel bij jou passen om orenmoon waar je 8 maart stemmen te gaan. Datzelfde geldt ook voor jou thuis. Je kunt op basis van alles wat ze hier zeggen de karmeidje. En daar wens ik jou verst een heel volle sterkte mee. We gaan de listloeken zo je voorstellen. En ik vertel er kwart even wat door. En dan beginnen we zo dadelijk met de kritische vragen. Dus heel volle plezier ik alweer. We beginnen met het CDA. Het is een christendemocratische partij die trouw blijft onder weren, solidariteit, rindmasterskip, verskaten verantwoordelijkens en publieke geruchtigheid. Voor de partij staat de minskip voorop. Ze leeuwen in de kracht van de dwarpen en de verenigings en willen een betrouwbare oerhiet wezen die het docht wat ze zijt. De listloeker van deze list had het motto erg voor die toekomst. Die profileert hem als een rindmaster die het verder bouwen wil op wat goed is en aanpakken wat beter kan. De listloeker van het CDA, Hilbrand Visser. Goeie Goeie. Hoe is het? Best. Gezonde zenuwen, hè, dat jij erbij nou. Hoe is het voor je om dat noten van de campagne? We hebben allemachtig mooie ploeg. En we hebben heel mooi onderwijswest. Nog ten willen combineerd. En we huis best niet. En we huis litten en we huis verhaal vertellen kind. Welk verhaal is dat? Het verhaal van Mijmer Koordwan. Dat is eigenlijk de samenvatting. En Mijmer de schouders eronder. We vinden ook dat dingen wat beter kunnen. Wat meer focus op de woord. Maar daar zullen we jongen wel verder over praten. En wat overige is het extra dat politiek ook iets wezen mij wat leuk is. En dan proberen we ook uit te stralen. Mijn knipeeg, maar wel mijn serieuze ondertoon. Waarom, die vraag stel ik aan. Waar is Hilbrand Visser? Voor de meesten die het Hilbrand Visser binnen net heel volle denk ik nog net kennen. Waar is Hilbrand Visser? Hilbrand Visser is de heid van Steven, Lucas en van Hugo, de man van Angela. Wennet hier in Dan Woord. Ik ben geboren en getogen hier achter het gemeentehuis. Ben ik op de Korenbloem bijna 44 jaar lang. En ik ben hier 30 leven directeur van een VMBO-squalle. En waarom is Hilbrand Visser de lokale politiek van Dantumedeel ingegaan? Nou, het CDA is de grootste lokale partij van Nederland, hè, mijn landelijke dekking zelfs. En van mij wie het van begin, 19 jaar, wie ik lid van het CDA. Maar heel soort nog en willen daar verschillende functies dienen. En eigenlijk iedere keer mij groeit met de partij. Ik ben heel blij dat we nou staan. Ik ben heel blij met de landelijke koers. En dat daagt alleen maar uit om het hier lokaal lekker uit te vinden. En dat doen we mijn fase successen. Dus heel het zin van jou een heel volle nacht. Tegen dank. Zie ik je een plakje achter de tafel? Helemaal goed. Ik ken altijd die grapjes van links, rechts en middenmeidje, maar dat doe ik net. Dat doen we wel zo volle, doen we net. De volgende partij, die kon je hem voorstellen, Gon, dat is de partij Sociaal Links. Stiert voor een solidaire en inclusieve maatschappij. Dat elke niet in gelijk behandelen wordt. En de sterkste schouders de zwierste lessen dragen. De partij zocht de gemeente als een tjinstverliener voor alle inwoners. En striert het tegen elke vorm van discriminatie. En haar doel is om je in Dantumedeel best vrij best om te wezen was best onder de oren terug de wens om een Rijnbogen-gemeente te worden. Romy Kempenaar is een ervaren politiek gezicht en wie bij de vorige verkiezingen in 2012 nog een stemmenkanon harken bijna alleen nog zelfs 2 zitten bij elkaar. De listloeker van Sociaal Links, Romy Kempenaar. Romy, goeiejoen. Goeie. Hoe is het? Ja, best. En Ja, met mij ik best, ja. Ik ga leren, het gaat ja, dat wordt voor mij een lange jongen. Het gaat net om mij als het mij zijn, dus ik kon daar verder geen antwoorden op Jan. Maar hoe komt het? Hoe is het? Het is wel best. Hoe kan dat? Nou, ik had het idee dat we wel in een goede positieve flow zetten. We hadden goede positieve berichten onderwijs. We hadden een mooie campagne, positieve campagne. En ik als partij, ik denk over de laatste jaren dat we een stabiele factor binnen. Dat we de verantwoordelijkheid op besturen pakken. Dat we de gemeente goed positioneerd hebben. Eigen gemeente, net doorkomgang, centratie op het MFC van worden. We zijn een stabiele bestuurder. De stellingen komen nog, Romy, hè? We zijn een stabiele bestuurderspartij. Duidelijk, helemaal duidelijk. Romy, waar is Romy? Romy is bijna in de Westrein. Op het taalwij van het Keukenrut. Ik ga er vanuit met de gedichten terecht. En altijd in de Westrein wonen. Altijd in Dantumedeel wonen.
vrij jong lid van een politieke partij. De oud-wethouder zit hier nog die tussen. Dat weer de reden dat er een lijnstelsel kwam landelijk voor de opleiding. Dat ik zei, het kan net bestaan als je alleen nog een goede opleiding krijgt als uit een rijke huishouding. Maar net uit een arme huishouding of een huishouding met uitdagingen. En vandaar jong in de politiek aan. En dat wie mijn vierde vraag eigenlijk. Hè? Waarom in de landelijke politiek? Dan meest nog 4 seconden toevoegen, want dan had de seconde al daar besteed. Nou, vooral dat. De oneerlijkheid. En dat de wereld verhuddert. En dus juist het verhudgen. En dat we daar gewoon echt de strijd met zo'n ook als partij. Dankjewel, succes. Zie ik je een plakje hier achter u. We gaan naar de volgende partij. De ChristenUnie is wortelen in een christelijk leeuw en lid haar lieden terug geruchtigheid, barmhartigheid en hoop. De partij strebt naar een politiek van vertrouwen en principes, poppenmacht of pragmatisme. Betrouwbaarheid is voor haar essentieel onder het motto afspraak is afspraak. Hij is de nieuwe listloeker, viert campagne met de landelijke en lokale lijfspreuk opstaan voor het goede. Hij zocht politiek als een roeping om te helpen en net om te heerschen. De listloeker van de ChristenUnie, Jouke Veddema. Goeie Jouke. Ja, ik beloof het herhalen bij Elsen hier, maar hoe is het? Heel goed. En waar komt dat terug? Dat we hier met z'n allen binnen en de aanwezigen en dat iedereen ook mij leeft. Dat is mooi om te zien. Ja, snap ik. Waar is Jouke Veddema? Jouke Veddema is trotsheid van 2 benen, al 16 jaar trouwd. En inwoners van den Woord en ik altijd inderdaad in Dantemediel winnen. Hoe gaat het dan nou mee de campagne voor de ChristenUnie? Ja, dat gaat fantastisch. Het goed is als iedereen mij rijden met ons op een rijdens. Dan hebben we de warpentocht. Waar dan net zo'n had, zorg het even naar. We hebben een fantastisch enthousiast team hebben en we hebben een prachtige campagne, gewoon mooie gesprekken met inwoners. En zo wat. Ik haal ambities zijn waarom als de politiek ingaan best. Kun je daar nou wat aan toevoegen? Wat is die persoonlijke motivatie? Mijn persoonlijke motivatie is echt om echt wat voor de gemeenschap te doen. En echt verhoring te brengen. En wat ze krijgen ook mooi zijn, dus we staan wat we doen. Succes, Jonne. Jouke. Zie ik een plakje. Ja, dat mij, hè? Had het vanuit de oren partijen al gebeurd? Ja, zeker, zeker, zeker. Gemeentebelangen profileren hem als de enige echte lokale partij van Dantemediel, zonder landelijke ondersturingen of belangen. Heren Focus leidt volslijn op de inwoners, ondernemers en verenigings van de eigen gemeente. Ze streven naar een oerhiet die het zo goed functioneert dat inwoners voor de gemeente kiezen zonen, zelfs als er een kar wie. Kees Wielstra staat als listloeker midden in de gemeenschap en wie in 2022 enkel een van de driehoende kreven achter de partij. De listloeker van gemeentebelangen Dantemediel, Kees Wielstra. Goeie Kees, hoe is het? Ja, heel goed. Ik moet eerlijk zeggen, ze wel een beetje wurg van aan de tijd. Hè. De horen zeggen ze dat net, want het is wel een beetje gerutskes werden. Maar het is intensief met zijn campagneperiode. Nice dat het werk ook nog hartstikke keihard terug gaat. Welk werk? Ja, welk werk? Ik maak de aan de tijd wethouder werden. Ja, nee, daar kap ik voor te houden. Daar gaan we nog net door aan. Best listloeker, Jood, hè? Ja? Nee, klopt. Maar in het duistere leven best dat vanzelf net. Hè. En bij wethouder. En iedereen kan wel zien dat er een paar dingen gebeuren. Daar werd ook een heel veel energie in zitten. En dat is gewoon dagelijks werk. Er komt het campagne voor mijn heel mooi team nog eens een keer bij. Dus dat is best intensief. Nou, dan gaan we de vraag gewoon hoe gaat het met de campagne eigenlijk. Dus best wel goed, begreep ik. Waar is Kees Wielstra? Ja, Kees Wielstra is opgegroeid tegenover het huis van Bouke Koning in Waterswart. Mooi tijd wie dat. Daar een hele mooie jeugd gewoon. In een heel christelijk gezin, een christelijke opvoeding gewoon. Dat ik altijd meedroegen in mijn leven. En de 15 juli ben ik verhuizen naar Rinsburg-Eerst. Echt een prachtig dorp, heel veilig dorp voor de baan om op te groeien. En daar wonen we nou heel gelukkig, heel noffelijk. 2 bandjes en je vertolken hier van Jochen, Eva en Jens en een hele leuke vrouw. Kleer voor de puberteit dus. Ja, absoluut. Ja, daar zitten we middenin. Ja. Waarom is toen de politiek in? Wat is die persoonlijke motivatie? In 2012 wie ik een wegenbouwer, grondweg- en waterbouwer. En ik zeg heel volle dingen in onze gemeente die ik echt net goed vind gaan. Dat gaat echt net goed. En dat kon een heel stuk beter. En daar zeg ik wel uitdagingen. En ik eigenlijk, heel eerlijk zijn, erger ik me kapot om wat er gebeurt. Dat is even het eerlijke verhaal.
En ik dacht, dat kan beter. Maar hoe dan? En van het ene op het andere moment bellen me de fractievoorzitter van toen nog Dantebril 82. En die zei, Kees, doe ik eens wat voor de gemeente betekenen. Wie maakt even in gesprek? Nou, ik zei, dat geven we net aan. Ik ga net in de politiek, best helemaal mal. Ja, nou ja, kom maar eens even om bij een fractievergadering. Ik ried iedereen aan, omdat het waan. Want dat kost je een hele grote vrije tijd. Want toen roegel ik van het ene op het andere moment zat de rie in de eerste fractie, de rie. En dan later moet er een wethouder komen. En hoe zit weer? Wien ze er net claimen dat is gewoon op, dat is een raar publiek. Dat ze toch maar gewoon binnenboord hel is, volle makkelijker. Nee, want dat die ik net. In die tijd weer ik in social media en ik ben gewoon heel goed aan het werk, door het hele land heen. Dus ik wie ook net heel vol in deze gemeente te vinden. Veel plezier, Jon. Dank u wel. Zie ik je een plakje. De volgende partij die wil besturen, de FNP Havatuur. Voor en uit de Minske bij. De Friese taal en cultuur binnen voor haar geen bizaak, maar het van haar identiteit en de verbindende kracht. De partij is grutsk op haar Friese wortels en vindt dat een gemeente die haar eigen taal broekt, haar inwoners dan pas echt serieus neemt. Het is een nieuwe listloeker, Tieme Heringa. Hij zet hem in mij een sterke ploegzeiter in voor- en toekomstbestendig Dantumediel, dat mensen haar een werkelijk thuis vielen. Tieme Heringa van de FNP. Hoi Tieme, Goeie, hoe is het? het is hartstikke goed. Hoe is maar de zenuwen? Echt hartstikke goed. Ja, ja. Ik vind het hartstikke leuk en het is fantastisch om te zien hoe soort mensen dat je bent. Ik kijk Kees Wielstra zeggen dat er ook wel wat burger wie van de campagne, maar ik ga er eerlijk zijn, ik een heel soort energie van om te zien hoe de mensen bij u op de lijst hun inzetten voor onze partij en voor uw ideaal. Dus dat is hartstikke mooi. Goeie campagne gewoon? Zeker, en we zitten er volop in. We doen nog iets heel moois en Wat dan? we gaan morgen met de FNP stembus door de hele gemeente heen. Een grote bus. Ik zal zelf besturen, want ik ben zelf buschauffeur als bijbaan. Dus ik zit er achter het stuur. En dan gaan wij door de gemeente heen. En dan zitten we bij de meesten jaren wat de meesten speelt. En wij de komende jaren maar nog omkennen. Waar is Tieme Heringa? Nou ja, Tieme Heringa. Ik ben student Jochten. Ik ga Dockinga College, dien het VWO. Verder speel ik bij een braasband in Den Bosch. S-bassist ben ik. Ik ben lid van de speeltuinvereniging. Hier hebben we maar het bestuur, het speeltuin werd helemaal opgebouwd vanuit niks. En ik werk als buschauffeur sinds net zo heel lang. Daarvoor heb ik een periode bij het transportbureau gewerkt. Dus ik ben vrij actief, vind ik zelf. En zouden we aan de shirk een heel soort mensen en praat ik mijn prutte mensen. En ik ben eigenlijk altijd al politiek geïnteresseerd geweest. En toen Fjouwer Lien dacht ik, nou bij de tijd, toen ben ik echt actief politiek geïnteresseerd te worden. Dus toen Want wat wie de trigger dan? Toen dacht ik, nou maat ik, waarom dacht ik toen, nou maat ik echt daar een bijdrage leveren? ja, dat is eigenlijk vanuit de Orengemeentekamer, vanuit Maat-Friesland. Ik zie het toen op Squallen en er wie toen wat arguatie om een nieuw squalgebouw. En toen ben ik mij gaan inzetten met een orenleerling, Charling. En toen hebben we de media opzocht, hebben we een petitie die insprutsen bij het slotdebat tegen Fjouwer Lien. En zouden we aan de echt actief worden. En toen vond ik de FNP een hele mooie partij. Omdat die heel lokaal is, tegen bij de meesten staat. En ik echt voor het Fries en voor uw eigen taal en cultuur staat. En toen ben ik lid geworden. En sindsdien actief. Dus dat Foen is nog steeds fien, een mooie partij eigenlijk. Zeker weten. Helemaal goed. Veel plezier. Zie ik je een plakje. Voor de SGP is de Bijbel een onfeilbare fundament en het kompas voor al haar handelen. De partij stribbet naar maatschappelijke rest en een breed draagvlak. Een kernwaarde van deze partij is het gezin, dat ze zorgen als een onmisbare hoeksteen van de maatschappij. De listloeker viert de list om met het programma met de titel Trouw. Hij zocht politiek handelen als een manier om trouw te wijzen aan God en aan de inwoners. De listloeker van de SGP, Heerke Kooistra. Heerke, goeiejoen en welkom. Goeie. Hoe is het? Nou, ik stond in spanning. Dat is altijd goed, toch? Een beetje nerveus, maar voor de rest goed. Ja. Hoe is je campagne tot nu toe gegaan? Prima eigenlijk. Maar relatief mooi campagneteam. Net heel groot, maar wel zichtbaar aanwezig in de gemeente volgens mij. Voor de mensen die daar nog net kennen, waar is Heerke Kooistra?
ben 43 jaar in Broesterwaard opgegroeid en waar je nou in Damwaard. Ben trouwd en we hadden 2 pubers. En ja, in deze leven ben ik fulltime planner van servicemonteur bij Perrin Rossier. Mijn hele grote willen neem ik aan in elk geval. Uiteraard, hello Westland, ja. Wat is de persoonlijke uitzoeking van Dijwest om de lokale gemeentelijke politiek in te gaan? Dat is echt het streven van SGP om de Bijbelse waarden en normen te broeken in de politieke wereld waarin we leven. En dat te broeken, wat je al neemde, het gezin onder andere, maar ook heel veel andere facetten te broeken in het maatschappelijke leven. Duidelijk. Succes, Joen. Volle plezier. Ziek in plakje. Bij een van de oren. Les Lucas. En dan de laatste partij. De BBB presenteert hem als de partij van en voor de regiowet Naberschap. Ik dacht dat het alleen maar een beetje Twents was, maar blijkbaar dus echt hier. En de gouden regel de kernwaarden binnen. Ze leeuwen in zoen verstaan en vertrouwen van bemoeizucht of ingewikkelde regels houden ze net zo van. Haar uitzoeking is, iedere regio telt. Ja, en bij een nieuwe partij heb je dan ook een helemaal nieuw gezicht als listloeker. Dat is Joke Postuma. Zij is de listloeker voor deze partij in de Rier en steert voor een bestuurscultuur die nuchter en iepen is. Jou een applaus van de BBB, Joke Postuma. Hoi Joke. Hoi. Hoe is het? Goed. Ja. Hoe is het met de spanning? Nou, die ben wel aanwezig. Ja, dat had je het wat eerst doen. We staan bij Heerken en dan gedeelde smart zitten we dan. Hè? Dan kunnen we dat delen. Hoe is je campagne tot nu toe vooraan? Ja, leuk. Intensief, want het wie al je naai en je moet het al je even niet vinden. Maar wel heel leuk, ja. Wat is het leukste dat je denkt van ja, daar heb ik echt goede herinneringen aan? Voetbalje, maar de jeugd. Ja. Oh, dat is helemaal prima. Nou, best helemaal nij eigenlijk in de gemeentelijke politiek. Hast natuurlijk wel heel veel interesse. Hast misschien ook al wel wat oren dingen dienen. Maar kist u eens uitlezen, waar is Joke Postuma? Ja, Joke Postuma is 31 jaar. Ik woon hier nu in Broeksterwaard. Mijn Ritske op een melkveehouderij. En mijn jonkje van Joet 4 maand. En ik ben opgegroeid in Driessen. Nou, maar dat ik intensief voor Dijwest ha. Dat kist wel sissen, ja. Haast het door een bevalling of de campagne? Ja. Bevalling natuurlijk, hè? Verkiezingsdebat natuurlijk. Ja. Heel goed, goede correctie. Wat is die politie of die persoonlijke drijfveer om de lokale politiek in te gaan? Ik werk op een squallen op het mbo. En mijn werkjouwer staat heel vaak... Joke, jou die nou even deel, dat is om de gemeente. Want ik wil alle kwetsbare jongeren in mijn nestje houden. Maar ze werkt het net altijd. En toen dacht ik, mooi, dan moet ik naar de gemeente. Ja. Ja, zo duidelijk is. Daar kist u invloed uit oefenen natuurlijk. Ja. Veel plezier, ziek in plakje. Er is misschien net heel volle plak meer, maar dat komt goed. Joke! Dat ben de zoonlistloekers die het orenmoon elkaar opnemen. Mij haren volslijne listen natuurlijk. Van er valt echt wat te kiezen, zei het cliché dan. En dat is ik echt zo. We gaan debatteren en ik lees hem kwart en minuut hoe de opzet voor Van Jonne is. We gaan in drieëntallen debatteren in zo'n stellingen. Dus er komen zo'n stellingen voorbij. De listloekers wisten van tevoren wat de stelling was. En we hebben van tevoren ook een oerlist gehad. Welke zaken vind je belangrijk dat er voorbij komen? In het kader van transparantie, dat even goed om te weten. Dat je net denkt van, oh, dat is wel een heel sterk antwoord. Ze konden er naar denken. Ze konden dus ook maar koers verkiezingsprogramma daarop slaan. Dus we dachten, dat is wel een mooie dynamiek om eens even te zien hoe goed dat ze dat ik bij elkaar dienen. We doen dat ongeveer 3 tot 4 minuten. 3 listloekers gaan dus met elkaar in debat. Na die 3 tot 4 minuten, dan is dat klaar. En gaan we ook nog een lietsroentje maken bij de orenpartijen deel, die net meedien hebben aan dat debat. Die kregen nog een heel liedskoft om hun punt, hun standpunt nog te pitchen. Dus dan weten we in ieder geval van elke partij hoe het hun oren bepaalde stelling denken. Dat is hoe we het van Jonne Dwang gaan. En dan hopen we dat we binnen nou en ongeveer een uur nog meer duidelijk krijgen gaan. En weten we waar we oren op stemmen gaan. Als je tenminste een inwoner bent van de gemeente Dantumadiel. We beginnen met de eerste stelling en daarvoor wil ik heel graag bij me de listloekers van Sociaal Links, FNP en BBB. Dus kom erbij. Joke daar, zieke, ja. Een beetje regisseerd waar iedereen in steen maat en dan mag het helemaal goed komen.
Het is de grootste zorg van een prutte jongen en ouderen. Dat kunnen we wel in eigen dorp blijven. Daar vinden de meesten, de jeugd vooral heel spannend. De wachtlisten groeien, de groenprijzen stijgen. Hoe lossen we dit op zonder dwarpen hun karakters verliezen te laten? Dat is een beetje de insteek van deze stelling. En de stelling is, Dantumediel, maar stop je met de verkeer van bouwgroen. Pachten is de enige wij naar Betelbrens. We hebben je eigen inwoners altijd voorrang krijgen, boppen statushouders. Dus Dantumediel met stop je met de verkeer van bouwgroen. Pachten is de enige wij naar Betelbrens. We hebben je eigen inwoners altijd voorrang krijgen, boppen de statushouders. Joke, ik begin bij jou, want daar wien Jim wel een beetje uitsprutsen oor, vond ik. Ja, dat klopt. Als ik even naar de stelling zeg, pachten is een instrument. En er zijn meerdere instrumenten om mensen onder wenning te helpen. Voor u is het grote doel dat uw eigen mensen met de plak kennen. En dat die dus voorrang krijgen voor statushouders. Wij zijn er inderdaad vrij uitsprutsen in. We willen dat ik opnemen in het huisvestingsbeleid. En dat ik zeg naar orenpartijen, ik zelf de stem wie is er even invult. Dan denk ik van, nou, volgens mij zitten we daar net op in je lijn. Dus daar zoek ik graag wel haar willen. Kom wel op BBB uit die stemwiezer, hè? Dus zeker. Oké, nee, dan is het goed. Hoe steen je hem daarin? Nou, we hadden dus al 4 jaar het maken van pachtgrond. Als mogelijkheid voor starters om echt te pachten. En dan nog een hier wat de grond te kepen op het moment als het in het inkomen stijgen best. Dus pacht, nice te kepen, want de stelling die is net zo zwart-wit. Er moet grond verkocht worden. Er moet gewoon pacht worden en alle middelen moeten nou aangrijpen worden om woningbouw los te lopen. Ik ga even naar Timothy. Hoe stuur je hem daarin als FNP? Ja, daar ben ik het wel mee eens. Pacht is een manier inderdaad om het probleem aan te vliegen, maar het is net de enige oplossing. In zo'n situatie waarin je schaarste helpen wenning maakt, dan moet je flexibel wezen en dan moet je meerdere dingen aanvliegen inderdaad om het probleem op te lossen. Dus pacht kan een optie wezen, ja. Nou, hij heeft ook wel een orenoplossing. We zijn dat bekende straatje erbij. Dat is voor hem ook wel een dingetje. Ja, zeker. De bestaande dorpskernen willen we verder versterken. En we willen onze landbouwgroen inderdaad behouden. Wat ik nog wel graag even op inhekje wil. Er leidt aan een opdracht voor 88 mensen die een huis gaan maken. Ja, en wij hebben iets van die 88, die kunnen we net voor op onze eigen mensen doen. En ik ben heel benieuwd hoe de andere partijen daarin staan. Nou, dan kan ik dan die vraag voorlezen. Eerst van Romy. Ik denk dat jou de statushouders bedoelen. Ja, wie hadden in ons programma, wie zijn de statushouders, maar geen voorrang had iedereen met dezelfde kansen, maar juist om maatschappelijk draagvlak te houden voor die doelgroep. Als je een doelgroep voorrang juist, dan krijg je altijd verlies van maatschappelijk draagvlak. Want het punt van eigen inwoners eerst, ja, dat is een beetje hetzelfde als je zei, we willen graag dat man je naar je sneen komt. Vanzelfsprekend wil iedereen wel graag. Er moet een huisvestingsverordening komen. 25 tot 30% van de mensen met lokale binding kennen daar gebruik van meidje en die meidje er ook gebruik van. Dus het wordt regelgeving werd net in wat met dat, want het gebeurt al. Oké, heel duidelijk. Hoe was we daar eens op reageren? Nou, ik weet net dat het probleem in deze zaak op dit moment de statushouders zijn. Ik denk dat het probleem wat er speelt, is toch echt is dat er veel te meer wenten gebouwd worden. Ik ben jongetje hier. Ik ga kijken naar even op Fundation en dan wordt ze nog 2 huizen te keer. Waar moet ik heen als ik nou uit de huis wil? Ik ken nergens terjochten en de wachtlijsten bij de Wenningstichting ben ontzettend lang. Er ben gewoon veel te meer wenten en daar moeten we maar beginnen. En dan ben die statushouders, daar kunnen we dan eens naar zien. Maar de wenten, dat is het probleem. Daar ben ik veel te meer van. En dat moet gebouwd worden en vlot en betaalbaar. Maar die statushouders is een wettelijke taak uiteindelijk. Ja, dus je moet de wettelijke regels daar gewoon in volgen. Alleen het bouwen, dat is wat er gebeuren moet. Dat is dus het punt. Doe mast erop bouwen en dan kan je een wettelijke verplichting voldoen. Maar doe kerst net een doelgroep. Vooral doe mast bouwen, dan voldoet een verplichting. Ik vond het wel mooi hoe jou met jongens, je zei van er maat bouwd worden. Ik begreep dat jou wat van mij verwacht je en ik kon dat ik zeker doen dat we de verkiezingen wonnen. Oké, nou dat is de eerste belofte al. Ja. Ik net zijn, alles wordt opnam van de jongen. Hè? Dus we over jou hier zorgen we waarom. Dat is een ding wat bezig is in dit geval. Ja, we het horen. Ja, het moet helemaal goed komen. Ik heb de vraag over die wettelijke taak. Want ja, statushouder, het zal wel matten. Ja, er leidt natuurlijk een voorstel van een wetswijziging. En wij zijn het in de wet. Maar wij zijn wel voor goed beleid. Dus we zitten zolang als de wet inderdaad, als die nog volgen mast, willen we passend huisvesten. En dat betekent geen eenpersoonshuishoudens,
naar roemen wenningen. En natuurlijk, ik sluit me helemaal om bij je, er moet meer wenningen komen. Maar wel het liefst voor uw eigen inwoners. Nog even over die pacht. Wat is dat? Die visie op dat idee? Pacht kan een prima instrument wezen, maar het is net de enige oplossing. Pacht dacht ik, kijk, ben dan de meesten die groen pachten hadden net te volle afhankelijk van de gemeente. Nee, dat mag je gewoon goed regelen. Dat er een goed kanaal leidt, dat de mensen weten dat de gemeente een betrouwbare partner is. Dat ze jaren vooruit kennen met het bedrag wat ze betalen. Geen Rotterdamse tafereel dat het in één keer 400% omheen gaat. Met duidelijke koers, dat is de prijs en daar kan het op den duur verkeer bij. Bouwen, bouwen, bouwen. We hebben het alle drie mee in. FNP zei het, ik, die groene longen. Dat is echt wel belangrijk. Wat zijn derde effecten dan op? Zeker weten, maar je moet in bestaande dwarpskerken eerst proberen te bouwen en dat je wat je boeten het dwarp in de waan kennen en natuurlijk rekening houden met je landschap. Alleen het is nog wel een heel groot probleem en er moet echt gebouwd worden. En ik betaalbaar, want je kan wel een paar wenten zetten, maar als die 5 ton plus kastje, dan doe je dan nog steeds los je het probleem er net mee op. Er zijn een heel soort jongerij die een huis ziet. Dan haal je het wel een heel oor segment. Er is ook een heel soort ouderij die wil de stap meidje wil om naar een lietsere wenning of naar een appartement, zodat de trostring meer op gang komt. En je willen bouwen en alle partijen willen wel bouwen en dat wordt al 8 jaar op of al 4 jaar op. Alleen de resultaten binnen nog net zichtbaar. En het is tijd dat er een resultaat zichtbaar wordt. Nou, duidelijk in elk geval. Nog krijgt in je reactie? Ja, die is wel kwaad door de bocht. Want oorlog werd ik nou in de gemeente Delray, dan denk ik nou, het college had goed onderwijs spreken van datgene wat nou vergund is, waar nou bouwd wordt. Als ik in dan woordje de monetellen hebben begaan, in Verwoordenbos 2, in een verstrein appartementen bij het spoor, appartementen op een vastred, appartementen op een bibliotheek. Gaan we dan naar de 100? Want de 100 is een beetje het doel, hè? Daar hebben we 4 wennen. Oh, daar ben wel 4 in. Maar er staat niks. Waar kan ik terugten? Ik ken nergens terugten op dit moment. Er is nog niks realiseren en de kans is er wel best te organiseren. We hadden het zien laten in deze periode. Stem op ons en we gaan verder. Nou, precies. Betaalbaar wijnen maakt geen starterslening op het stuit. En daar zou ik me nog het verwijtje willen. En welke invloed kan de RIE daarop uitoefenen? Terug in het financieel beleid dat op te nemen, roem erin te zetten. Want er is wel vraag, maar geen aanbod. En ten koste van welk oorpadje gaat dat dan? Ja, ten koste van welk oorpadje. Ik denk dat er wat riegeldruk betreft, dat we daar nog wel wat te bezuinigen kennen. En kritisch zijn naar de ambtenarij. Maar goed, dankjewel alle draaien. Ja. We gaan het richtje in bedel, want we willen natuurlijk ook weten wat de orenpartijen daarvan vinden. Je mag een ingenieus systeem als SGP betocht voor het wenjen. Nou, dat is heel ingenieus. Maar je hebt natuurlijk een wettelijke taak om statushouders op te vangen. Dat is dan eerst al een ding. En daarna wil je graag de eigen inwoners bepaalde voorrang verlenen om een plek te vinden hier in deze gemeente. Je hebt hier door een puntensysteem? Maar je mee helpen trouwens. Nou, dat ga ik ergens tegen. In een programma is een puntensysteem voor voorrang van inwoners. Nou, Check ik nog even. Misschien leidt het om mij, maar ga ik ergens tegen, Sjoen. Ja, misschien verkeerd. Ik denk het net. Maar, hoe zit hij hem erin? Nou, ik ga krek even mij luisteren en dat giet zo mooi is wat. Maar er zijn wel een paar dingen die het echt net kloppen die het krek zijn binnen. En ik hecht er wel aan dat het wel even helder naar voren komt. In de Dantemodiel hebben we de aanronde jaren rond de 40 tot 50 mensen die we statushouder opvangen. We doen het als Dantemodiel als een van de Friese gemeenten heel goed. Dat gaat ongeveer om 24 gezinnen op een wenningbestand van 8000 wenningen. Dat is één. En naar mijn beste weten, maar dat zoen je even checken kan op de website, hebben wij wel degelijke statusleningen al. En die rent ook via het SVN. En dat bevalt heel best. Dus volgens mij kan dat gewoon. En mijn conclusie is eigenlijk dit. Volgens mij moet er in de maand een wenweek bij. Volgens mij wordt dat heegtierd en daar moeten we vergaan. En net in die oren daarom. In die Oorendwarpen, just dat de wenningmerk al aardig op peil is, just ik dat een heel soort initiatieven west binnen. En ik denk dat we dan wat een beetje vierten binnen. Het wordt heegtierd dat in de maand weer een nieuwe wenweek erbij komt. Dat kan echt. Ik denk dat het net per se op één plak goed te wijzen, maar dat kan ik op 12, 3 plakken wijzen. Daar moeten we echt investeren. Dat moet de komende 4 jaar hier 100 wenningen betreffen. Duidelijk. Ik ga naar de ChristenUnie-team. Ik ga naar een heel onfatsoenlijk ambitie varie staan. Hoe staan je hem daarin? Ja, uiteindelijk maar we bouwen met z'n allen en de inwoners hier ik juist horen. En we gaan nou ook efter huis. Ik weet niet om dat volgen, maar dat is ook om de status hier te houden, want we zijn vast te volle dat de mensen echt boet nu zijn gemeente beginnen. En die moeten we je horen, daarvoor is efter huis en echt planga's bouwen. En hoe zit het met de leegstaan? Kunnen we daar nog wat mee? Nou, de leegstoon is er bijna net, want wie moet bouwen, want dan is er niet alleen. Nee, maar ik bedoel met grote orengebouwen, net wenten.
Nou ja, we hebben nog projecten, zoals de Oudskwaal, et cetera. We hebben wat met die in, dat moet ook wat mee gebeuren. En nou ja, de Zaad is ook een mooi plak. We hebben misschien later ook nog wel wat gebeuren kunnen. Duidelijk. Gemeentebelangen. Ja, nou ja, zie je het, wat ik hier als statement vanuit de FNP, wij bouwen en dat moet nou gebeuren. Ja, dat is wel mooi. Als we een mooie opdracht jouwen aan een bouwbedrijf om een huis te bouwen, dan hebben we hoe 5, 6 zo'n hier een keer stroom op dat huis. Dus daar moeten we ook oplossingen voor betekenen. Het is nou net zo makkelijk. Wat gemeentebelangen betreft, geven we nou bouwen, ben we druk aan de waan. Ek in dan Woordvisser, weet je heel goed. Ek Prikkenbos komt er aan, dan Woord Noord komt er aan. Klimmer kunnen we nog heel mooie woningen zetten. Ze hebben er nog tal van oorlocaties. Maar die woningmarkt, dat droeg het eigenlijk een beetje op. We hadden altijd 47, 7 magere jaren. Dat kijkt aan een beetje in. Dan maar we zorgen dat we dan ook weer vooruit bouwen. Als de markt zegt, de behoefte zak het een beetje in het dak repareren als het droog is. Terug in, want we zien nou wel hoe moeilijk het is om terug te komen van de achterstand, de achteruitversnelling, waar we jarenlang in zitten vanuit die krimpgedachte. Dus wat Timo Hering aan zei, er staan 200 huizen of dat gewoon terugbouwen? Bouwen. Duidelijk. Ja, duidelijk. Helemaal goed. Daarmee sluiten we deze ronde af en gaan we gauw terug naar de volgende stelling. Dantmedeel is van oudsher een gemeente van rust en bezinning op de snijn. Maar de tieren binnen verloren en winkels binnen nog iepen. Moeten we vasthouden aan tradities of ondernemers de vrijheid jan? Daarvoor wil ik graag hier bij de tafel hebben. De SGP, Gemeentebelangen en de ChristenUnie. Kom erbij. En voor de meesten die dachten, ik dacht dat dit een afsluitende haatsteek weer. Dat wie het dus net, vonden wij, mij nog een aantal geleden. De stelling die we hier in oorzetten willen. De gemeente maakt het besluit voor snijns-iepenstelling voor Slijn inloeken om de collectieve rustdag te herstellen. Ik begin bij de gemeentebelangen. Hoe staan jullie daarin? Nou, wij vinden dat dat net gebeuren, maar dat is natuurlijk onbehoorlijk bestuur werden. We nemen een besluit als gemeente, daar gaan ondernemers vanuit, de burger gaat daar vanuit. En dat is natuurlijk een heel slecht signaal wijzen dat de rekste al een jaar naar de tijd alweer een oren keuze maken wordt. Daarnaast zet het onze winkeliers in onze gemeente op een ongelofelijke achterstand op concurrentie ten opzichte van alle winkeliers, alle ondernemers om u heen. Duidelijk, ChristenUnie. Ja, de snijs is net een regel, maar dat is een bescherming voor het gemeenschap. En wie staan er zelf in als partij dat we de gemeenschap, het gezin is de hoek van de samenleving, laten we het zo zeggen. En dat is super wichtig. En we zien nou juist dat de lietsondernemers, en daar hebben we ze zwaar bij, de lietsondernemers onder druk komen te staan. De jeugd die te ontwerk is, die op snee maakt, ik zelf ook uit ervaring gewoon in de winkel. Meesten aangenomen worden, wordt er toch vragen, ben ik beschikbaar op een snee? Of meesten die het al daar werken. En de vraag aan is, min je met dezelfde capaciteiten, dat ze zeggen, die of die gaat verder. En als ze toch, ik kom mij niet zijn worden, nemen ze voor degene om die net op snijden. Net helemaal betrouwbaar, denk je dan, die ondernemers? Ja of nee? Ja, het wordt nice hoor, hè, hoef jou hier. Ja, dat klopt. Ja. Oké, nou goed, het antwoord komt net, maar ik snap hem. Ja, je bent er heel duidelijk in je verkiezingsprogramma. Hè? Ik zou haast net zeggen, maar gestrekt been, maar je wil echt dat het weer omdraaid wordt. Ja, absoluut. Wij zijn het van harte eens met deze stelling. Vanwege de 24 uur zonne-economie wil ik graag dat we gewoon weer omgaan naar echt wat we vinden, biologische normen en waarden, 6 dagen werken is voldoende. Zat hier het dus dat ik doen en dat geven we dan 6 dagen. En daarna is de 1 dag een collectieve rustdag. Wil je eens reageren wat Wielstra daar zei over de betrouwbaarheid qua bestuur? Ja, dat is op zich net de gemeente had natuurlijk besloten in de meerderheid. Maar daarmee kan je altijd zien naar een oor besluit. Je kan altijd een besluit bij weer omdraaien. Dat onbehoorlijk bestuur, vinden wij. Oké, dat is zo. Dat is net onbehoorlijk bestuur, dat we dat weer omdraaien. Wij vinden van net. En daar is ook wat we eigenlijk missen in het hele stuk. Echt het onderzoek werd om vregen wie om dat te doen. Er is nou een lietsonderzoek geweest onder winkeliers. Sommigen ben ik 2 keer interviewd op hetzelfde moment als ze te winkelen weer. Van 20.000 inwoners, om maar even naar te ronden, is het nou net zo'n het draagvlak. Is dat 60, 70, 80%. En dat zouden we graag zien willen. En inderdaad, God had net van niks de rust daar jong om met z'n allen tot rust te komen. Oké, nou, het had dus niks te maken met onbehoorlijk bestuur. Dat is wat is dat wij hier de partijen in ieder geval aan de kant zitten. Zo zit hij hem er in ieder geval net op. Die sociale druk, hoe zit dat dan?
Ja, nou ja, misschien eerst even dat onderzoek. Want ik heb de ChristenUnie nog steeds in Rietzeel. Wie lezen de bal voor niet op mijn doel? Ja, dank u wel. Want de ChristenUnie had brutsen met de coalitie in de Arana hier. En daarmee had de ChristenUnie de ruimte doen aan de andere partijen om die winkels op snijden hier te doen. En ja, daar wil ik namens de ondernemers de ChristenUnie nog wel even voor bedanken. Duidelijk. Maar die sociale druk had ik nog geen antwoord op. Nou, als je die sociale druk, als je werkje willen bij een winkel, dan kun je kiezen uit heel veel verschillende winkels. Als je een groenteboer hebt in het winkelcentrum die het op Sneens net gaat, dan kun je solliciteren. Je kan ook solliciteren bij de Albert Heijn die op Sneens wel gaat. Dat is gewoon een vrijheid die we hebben. Maar dat nou je pasje is en je wordt zo bejegenen, dan staat de ChristenUnie dat zijn. Dan kun je alsnog naar een andere supermarkt. In Dokkum is ook een supermarkt die is op Sneen tegen. Dus de keuze is reuze, zullen we maar zeggen. Dus dat mij helemaal net een reden wijzen. En ik heb alle respect voor het standpunt van de ChristenUnie en zeker voor de SGP. Ik ben zelf ook opgegroeid met een christelijke achtergrond. Ik heb nog steeds die christelijke levensovertuiging. Ik ga er op een andere manier mee om. Maar ik zie ook dat 80% van onze inwoners had bij de vorige verkiezingen gestemd op een partij die winkel wil open hebben. En wij vragen als mensen met religieuze achtergrond respect van alle andere mensen. Maar laten we nou als religieuze mensen ook een beetje respect aan de andere mensen die winkels willen open hebben. Ik twijfel net aan het respect over en weer, maar het beginstukje van zijn antwoord dat wie eigenlijk een beetje eigen schuld dikke bult. Ja, het moddersmieten viel ik ook even, ja. Ik kom net te hebben, want onze partij is net die dat het omzetten had. Wat ik wil zeggen is, uiteindelijk met alles wat we besluiten hebben, we bij zelf plukken en hebben we zien laten dat we betrouwbaar zijn. En daarom heb ik de kaart maken wat we toen dienen hebben. Daar staan we nog steeds achter. En nog in die miskonsten in hetzelfde dienen. Duidelijk. Ik wil nog even naar de SGP tot slot. De historie zei het helaas voor de SGP weinig zitten telkens. Maar goed, die ene zit ken ik heel wichtig wezen bij de samenstelling van een coalitie. Hoe het is dan zo'n punt om te denken, ik wil hier echt voor gaan. Ja, dat moet er nu wezen hoe de waarheid uitslag is. En hoe we verder gewoon in coalitiebesprekingen. Maar voor u is het wel gewoon wat ik zei, daar begin in politiek in. Maar bij ons normen en waarden, om dat in de politiek ook zichtbaar te maken. Dan is dit wel een hutpunt in die zin, ja. Je bent eigenlijk het been van de rek, en dat ik het even Fries vertaal met die coalitiebreuk. Want je ziet naar binnen, van Ruud, is dat dan echt zijn schuld? Nou, ik zou net zeggen dat hij in zijn schuld is, maar ik vind het heel jammer dat Chris nu uitstapt is. Zeker. Want wij hebben in een coalitieakkoord, weer dat duidelijk natuurlijk, om dit net te bewaren tot dit moment. Dus dat vinden we heel spietig. Maar daarvoor zitten we nog steeds in de gemeenteraad en in de politiek om nog steeds dit punt boven wet te halen. Tegen dank al heer. Het roentje langs de velden zaten dat in voetbaltermen dan zo mooi zitten. Gezond verstand, dat is wat in je verkiezingsprogramma's heel bot naar boven komt. Betutteling zul ik stingen. Dus ik denk niet dat je met zo'n nodig vindt om het weer om te draaien. Of zit ik dan mis? Nee, dat klopt. Waar ben ik echt voor ondernemersvrijheid. Wat we wel heel jammer vinden is dat dit er nou wel wat terugdrukt is zonder dat de ondernemers van tevoren goed jet binnen. Oké, duidelijk. Tieme, FNP, maar ik heb tussen die instingen heren. Ja, wij zeggen de ondernemers die moeten hier de volging hebben. Uiteindelijk moet de ondernemer kiezen of hij hier op snijden, ja of nee. Er zijn ook mensen die het wel leuk vinden om op snijden ontwerp te gaan. Mijn broer werkt hier bij de Albert Heijn, die doet het met plezier op snijden. Dus het kan ook de andere kant op slaan. En de ondernemers zijn heel belangrijk. In de FNP had ik de beslissende stem gewoon bij dit besluit in de Rie. En die had er ook goed gebruik van maken. De ondernemers staan voorop. En als hij net op snijden werkje wil, dan mij er dan nog steeds werkje blijven. Ik geloof het al. Ik geloof dat ze er net zo streng op zijn als dat je krijgt zo gereed werd. Oké. Sociaal links. Ja, we hinten in ons verkiezingsprogramma, maar wat ik bij het voorstel al ongeveer van we zijn een stabiele bestuurderspartij, hebben we altijd zien laten. Op dit punt vind ik het heel belangrijk om te benemen dat het net de macht van de sterkste is, maar dat we actie hebben naar degene die de zwakkere stem had, dat we zijn maar we gewoon zorgen dat het dicht blijft. Politiek is net alleen nog de macht van de sterkste. Maar hebben we rekening houden met het sterke, want het is nemen naar je aan, je moet wat rekening mee houden. En ik ben blij dat we dat op die manier dingen hebben. Wat betreft de zondagsleiding, dan denk ik, ja, wie gaan nou willekeur? Krijgt door de grens maar sticht, je mag stiepen. Dan zei ik, let Den Haag dan een streeploken, zei ze, snij sticht, kleed, afsnijden,
Maar nu lezen ze het bij de gemeentes deelt, jouw willekeur voor de ondernemers. Duidelijk dat het net duidelijk is, dus. Helemaal goed. CDA. Ja, het CDA die, had de discussie natuurlijk heel intensief mij beleefd en ik mij viert. Vanuit de coalitie verantwoordelijkheid hebben we dat dienen. Maar de eigen iepen en maar de eren iepen. En we hebben zien wat er leeft in de Mierskip. Het gaat vlot, dat kunnen we voorstellen. Maar we hebben CDA inderdaad zien wat Kempenaar ook zei. Van hoe kunnen we nou komen tot een situatie waarbij we toch Dantemniel bij elkaar houden. Waarbij we uiteindelijk pleit hebben als CDA voor een beperking van een snijzierbestelling. Overigens binnen uw partij leidt dat best ingewikkeld. Daar ben ik mensen in uw fractie geweest die winnen op voorhand daarop zien. Daar heb ik de ronde van jong. Dat is ook uw partij. Ze kennen dat ook juist om dit soort punten. Wij zullen nou net waarom komen op die snijzierbestelling. Wij vinden ook richting de orencolleges van SGP en ChristenUnie. Ik heb me echt inspant in de gemeente hier met 4 amendementen om nog meer te beperken. En uiteindelijk hebben we geen stiepen gekregen. Eigenlijk helemaal net. Dat begrut het me nog steeds. Ik vind dat jammer, want ik denk dat het zou nou ook weer net hoeden hier. Maar nu gaat het er wel om dat je een riedsbesluit hebt, dat je betrouwbaar blijft matten en dat je ook even de tiert ja matten hoe het nou is. Je moet wel weer op tiert eens even evalueren. En dan moet je weer even de thermometer erin steken en dan nuchter zien van hoe hingen de vlaggen erbij. Wat waar hier? Dat hebben we voorsteld met amendementen en dat had het net hellen. Dus Nee, daarom zei ik dat ook. dat vonden wij toen, maar wij zullen dat punt nog net weer in een zatte bedden brengen. Ik ga nog wel een vraag, koning, ik weet niet dat jou dat duidelijk worden is, maar van de SGP heb ik wel min of meer begrepen dat het een soort breekpunt is. Maar dat is concreet mijn vraag. Maar eerder voor de ChristenUnie extra, dat is mijn vraag nog wel even. Nou, dat vind ik wel een eerlijke vraag om die nog even in de helder te zetten. Want die had ik inderdaad op de SGP voor alleen. Dus dan ik bij hem. Kun je de vraag herhalen? Als het een breekpunt voor hem is, stel je voor, je bent onderdeel van de coalitie of je praat erover. Wij staan zeker voor de rust op de snee, dus ja. Dus ja, dat is duidelijk. Weet je wel wat wie is er? Ja? Mooi. Nou, dan hebben we het doel van Dion al bereikt in ieder geval. Dan gaan we naar de thee. Nee, we gaan terug. De gemeente Dantumedeel. Ze pochen er een beetje mee soms, maar ze hebben miljoenen in de spaarpot. Maar de tekorten in de zorg en het onderhoud van dwarpshuizen rint op. Gaan we sparen voor een reinheftige dij of gaan we nou investeren? Daar gaan we toe hebben. Met deze drie partijen, het CDA, de ChristenUnie en de FNP. Kom erbij. Visser, daar staan wel. Ja, nee, ze kiezen al in het midden. En ja, maar er is nog een kruisje. Dat is, ja. De stelling die je bij zet na, dat is als volgt. Het verlegen van de gemeentelijke buffer van 10 naar 6 miljoen is noodzakelijk om dwarpshuizen en sportverenigings te redden. Want zonder komt het net goed. Het is net noodzakelijk, maar het is wel een goed idee, want wie had opskunnen in ons verkiezingsprogramma. En het signaal is eigenlijk dit. Als we zorgen naar de risico's die de gemeente had. Mijn rapport leidt de keurig onder van 1,8 miljoen euro wat de gemeente om risico's had. Toen is op een gegeven moment zijn door de gemeente hier, maar ja, we willen eigenlijk net in zwier waar komen, dus we gaan op 10 miljoen zitten. En wij hadden er nog eens even goed naar zien. We zorgen dat de komende jaren echt wel wat investeerd worden moet. Dus wij hebben voorgesteld, we gaan naar 6 miljoen. Overigens op dit moment leidt het eigen vermogen rond de zontje 18 miljoen, maar dat weet de wethouder Financiën nog volle beter. Maar het is nog net nodig, maar het is wel een goed idee. De wethouder Financiën is er net officieel. Hij zal hem vast en stilhouden kunnen aan, maar goed, dat zit aan was in. Hoe zit de ChristenUnie daarin? Nou, het is een heel complexe stelling natuurlijk. Want? Nou, omdat doe je het in of doe je het oren. En je wil de leefbaarheid in het dorp wil je horen. Zoals de dwarpshoeden, de sportvereniging, dat is het broersen van onze samenleving. Als je dat voorthaalt, dan staat de dorp uit. Nou, daarom zeggen we, en maar je goed zien natuurlijk, maar van 10 miljoen naar 6 miljoen zullen we als ChristenUnie verantwoord vinden. Waarom? Om de leefbaarheid in het dorp te houden. Vrijwilligers zijn superwichtig. Vet op de bonken hebben we dan nog steeds, want de Bengenaar-gemeenten die hebben minder. Ja. En hebben we wel wat tijd om voor het herstelplan om bij vet op de bonken te krijgen. Plus, je bent aan het investeren voor de toekomst. En daar gaat het dus om. We zijn altijd voor preventief aan de voorkant als ChristenUnie. Waar we nou investeren en 40 tot 60 jaar plezier van hebben. Hoe klinkt dit voor de FNP? Nou, de FNP is het net iets met de stelling. Het is inderdaad net noodzakelijk. En er wordt ook gesuggereerd dat onze dwarpshoezen en sportverenigingen red worden. Maar alsof zo'n het onder andere van organisatie. Dat is natuurlijk net zo. Alleen wij vinden wel dat het verlegen van de gemeentelijke buffer net een doel op zich wezen maakt. Omdat het gaat om die 4 miljoen die je vrijmaakt. Dat binnen
Het is een bedrag wat je maar één keer uitjaan kennen. Dat is net een structureel fonds wat je daarmee onder vereniging daar kennen. En wij vinden dat een vereniging, en wij zullen dat een vereniging volle mee behoefte had om structurele fondsen, bij mij zei, stiepen willen kennen. Dus het is voor u net een doel op zich om die buffer te verlegen. Ik pruttel in, maar ik weet dat het positief pruttelen is. Ja, nee, heel positief. Heringa, dat is een hele verstandige man. Maar ik zulde hem 2 argumenten eigenlijk leveren. En het eerste is dit. Als CDA hebben zijn, wij komen met een plan om minimaal 2 miljoen euro vrij te maken van Dan Word. Wij willen heel graag dat Dan Word wat impulsen krijgt. Dat is op het gebied van woningbouw. We hebben een prachtig sportpark in Dan Word. Alleen het staat wel onder druk. Dat rent op zijn laatste fjotten. En dat vreet ik echt om investeringen. Dat is het eerste. Ten tweede, Johin, het krijgt op 4 uur. We ben je al op auto rekening. Dit gemeentehuis waar we instellen, daar lezen plonnen en rekkensomkes, die tellen al gauw op naar het 10 miljoen of meer om hier weer in te investeren. Ik krijg ja dat er meer dan 10 miljoen in de pot zit, dus dat kind toch? Ja, maar dat is net een goed idee, want dat is heel principieel voor het CDA. Het CDA wil net jeder investeren in dit gemeentehuis dan wanneer het voor alles kwam in de gemeente perspectief is. En dat budget nogal wat. Zeker als je zegt naar Jilt, het kan net zo wezen dat we als een jaar in dit gemeentehuis investeren en dat nog steeds squalm die bijna 60, 70 jaar oud ben ik geen perspectief hebben. Dat kan het, dat is echt net iets wat wij willen. Dus de komende 4 jaar ben wij daarop uit te rekenen. Duidelijk. Geen naar gemeentehuis dus onder oren. Nou ja, en we vinden als ChristenUnie dat de buffer natuurlijk, dat is je museum. Hè? Het is juist voor de meerskip maken. Sint Matrolje. Dus als de meerskip het neer gaat, dan moet je daarvoor investeren voor de toekomst. Duidelijk. Ja, nou ja, wat ik al zei, de gemeentelijk bufferlee is net een doel op zich. En die centen komen ik in net structureel investeren. Dus je moet ook zijn andere manieren om vereniging dan meer te stiepen. Want wij stieren voor uw vereniging als FNP. En vinden dat de gemeente die vereniging ook extra stiepje maakt, werd neder. En dat kan ik op een andere manier. Het begint er al mij terug goed te begrutsen. Het is natuurlijk net een kunst om als gemeente altijd miljoen uit te houden op je begrutting. Dat betekent dat je net uitjoen hebt waar je begrutten hebt. Dus daar begint het al mee. Dan kun je echt roemen begrutsen misschien. Nou wil je hem extra volle mogelijk voorziening in eigen dorp horen. Is dat dan al je mogelijk of maar ik nog dingen centralisering in? Wij stellen zeker voor als FNP dat ik als een voorziening in het werk net uitken. Om het wel te behouden, maar dat je iemand iets voorthouden in een lietsdwark bijvoorbeeld, of in een dwark, want wij hadden leven net hoe lietse dwarken, dan komt het net weer om. Dus wij willen wel als FNP de voorzienings behouden, ja. Jim had ik nog over armoede, dat je hem daar nog centen voor oerhouden willen. Hoe ziet het dat in zo'n stelling dan? Komt er dan liever die centen erheen dan naar die sportverenigingen en dwarfzuizen? Uiteindelijk moet je alles goed in balans hebben. Dat is het belangrijkste en dat moet je als gemeente goed verdelen. We hebben een bepaald budget waar je verdelen kunnen en elk doel op zich moet dat dienen worden. En zeker voor de eermoede, zeker. Visser? Nou, als je Jermoed is een belangrijk punt. De ChristenUnie had daar laatst best een hele aardige bijdrage in de Rio gehouden. We hadden goed naar luisteren, we gaan een oren kar maken. En ik had nog even nagezocht. In Nederland leidt het percentage momenteel op 4% van mensen die in Jermoed leven. In Friesland leidt het op 4%, in Dantemeel 3%. Elke persoon die in Jermoede opgroeit of in Jermoede leeft, is hier te volle. Laat dat helder wezen. Maar wat je net zei ze kennen, en ik denk dat u ziet, breed als het ware, dat wij altijd geld oerhaven van de mensen die het meest kwetsbaar binnen. Daar vecht het college voor, vanuit de coalitie had dat een hege item west. Ik in de vorige coalitie, waar ik word te zeggen, ik richting ChristenUnie dat compliment en ik richting de SGP. Maar breed stieren voor de mensen die het kwetsbaarder binnen. En ik denk dat het goed is, dat maar wij goed behouden in Dantemariel. Dus Jermoed en mensen die kwetsbaarheid, maar we goed te passen en zuinig wijzen. Hele gemene vraag nog even. Stel je voor, we gaan van, nou, dit is meer dan 10, maar we gaan naar die 6 miljoen. Ergens zweeft dat weer fijn hier. Ik nogal hier door het gebouw heen. We krijgen misschien dan een crisis. Dan wordt de belasting hoog om dat dan op te vangen. Of is dit dan genoeg? Nee, Heringa had een heel terecht punt maken. Die had namelijk heel goed het onderscheid even maken tussen eenmalig yield, waar dit ook goed, en structureel yield. Dus het idee van Heringa krijgt om de verenigingen structureel meer te gaan, dat zou een keuze wijzen kennen. Maar we moeten dus wel voorbereiden dat we structureel wel heel goed op uw zaak passen moeten om te zorgen dat we de boel op regel houden en dat we echt gewoon in de zwarte cijfers blijven. Dat is heel belangrijk. Dit gaat nadrukkelijk om eenmalig yield en daar moet je dus echt gebruiken als stimuleringsyield. Aanjaag yield, zouden wij dat voorstellen van een boord. Eens? Ja, eens. Duidelijk. Nou, vandaar ik de nuance duidelijk wijzen dat dit dus eenmalig geheel is en daarom is het net een doel op zich van u. Dankjewel alle draaien.
De andere partijen mij daar natuurlijk ook nog op reageren. Wat vindt de SGP daarvan? Want van mij ben je hem ook wel duidelijk wat je hem het belangrijkste vinden. Waar eventueel, ik zit maar een heel onerbiedig een oerskot net target. Nou, het is net een oerskot, dat zeer. Maar het is inderdaad om de verliezen op te vangen. En wat je zegt, de crisissen die er eventueel misschien aankomen. Fijn hier, alles is opschoot. Maar we hebben in dit opera dat we dit 10 miljoen als buffer en als niet horen willen. Voor de dingen op te vangen. En aangezien de meerjarenbegroting heel positief lijkt, hebben we nog wel extra miljoen uur om in te zetten voor onder andere de dorpshuizen en sportvereniging. En ook nog heel veel in oren verzetten in de politiek. Duidelijk. Sociaal links. Ik ben een heel onerbiedig voor vissers. Ja, ik hoef de provincie hier net beslist weer onder poort. Want? Dat had ik beleefd. Dat de provincie zei, nou, het mes erin en dan was de sleutel van het gemeentehuis maar inleveren. En ik wil net niet dakken, ik wil de sleutel van het gemeentehuis net inleveren. Dus ik vind wel echt dat we erop passen, maar wat krijgt al zijn, maar het is eenmalig geld. Ik denk dat de burger juist gebaat is bij een stabiele financiering, dat ze nou weten dat ze uit 3 jaar ook nog gewoon subsidies krijgen kennen. Dat er zonnebakjes veld worden kennen, dat er onderhoud pleegt worden kennen onder speeltuin, dat er subsidie is voor de voedselbank, maar dat de karre ralliën blijft. Moet er dan nog ergens om bezuinigen worden om dat rond te krijgen? Nee, financiële stabiliteit. En die hebben er nou. Dit college, deze coalitie, de vorige coalitie, die had het heel duidelijk voor de bril houden. En ik hoop dat we daar in de toekomst ook met z'n allen en wat we vinden kennen van stabiliteit, continuïteit, stabiliteit voor die sportverenigingen, voor die dorpshuizen. Van Utrecht kan je hem ook nog gewoon krijgen wat maar nodig bent om het in de lof te houden. Want wie door je geen vreemde sprongen. We gaan net een feest vieren op een kermis met geld boven het ha. Net in de Munsko-apparaat. Nee, we vieren geen feest met geld van de baan van later. Wie toch een beetje die wethouder, hè? Dan weet je het toch even, hè? Dan weet je het toch. Jim bent als BBB heel duidelijk wat we net hakken en weet ik niet, Jan. Nee, dat klopt. En een boekhoudtrucje die het bijdraagt aan leefbaarheid. Nou ja, de water krijgt als sprutsen door de dorpshuizen levendig meidje en de sportverenigingen stiepje. Daar zijn wij op zich wel voor. Wenningbouw, waar het nog even naam ek. Ik denk dat heel Dantimediel ondertussen aan het opzieken is hoe het er zit met die statuslening. Ik ga vanmiddag naar Westjoen, hier eerder net. Dat zou ook een mooi doel wezen. Ja, dat is zeker een doel wezen. Ja, dat klopt. Gemeentebelangen, je houden wel van buffers. Ja, zeker. De statuslening is er trouwens wel, maar het budget is leeg. Juist. En dan kan de gemeente hier aan in de eerstvolgende vergadering wat een dwaaszoek zei. Ja, of een college die de digitale informatie misschien wat beter vindt bij mij, Maat. Nou, maar eerst maar het budget een beetje omvullen. Voor een linkje op een website? Nee. Het is op. Het is op. Dus ik ken linkjes maatje wel willen, maar het is op. Dus er moet meer heel bij, dus dan moet ik een gemeente moeten gaan. Gemeentebelangen houden wel van buffers. Maar net om te zorgen dat de burgemeester die elke man in het yield zwemmen kan. Dat is net de bedoeling. Maar we hebben in 2019 heel goed leerd dat onze rijksoerheid net altijd al te betrouwbaar is als het gaat om financieren van gemeentes. Gemeentes hingen van 70% aan het financiële infuus bij het Rijk. We krijgen er steeds meer taken bij. Die taken die slingeren je in kosten. Met name jeugdzorg is een hele grote financiële risicofactor voor de gemeente. Hoe maar een paar procent bij te komen, is altijd structureel. Dan moeten we als gemeente op heel veel andere dingen bezuinigen. Wie zijn die 10 miljoen? Dat is een skokdemper. Daarmee kunnen we een 10-valler 3 jaar lang opvangen. En daarmee zorgen we dat we in zo'n minder tijd net direct hoeven te kwatten op de subsidies voor de muziekvereniging, voor de sportvereniging, voor de dorpshuizen. Dat we die voorzienings juist overeen houden kunnen met die 10 miljoen als een 3-jarige skokdemper. Hier ongeveer een hele minuut apparaat Wielstra, dat is net slag in deze. En dat wie een beetje de wethouders in de listloeker eigenlijk, maar dan in één persoon, hè? Dat merken we ook wel. Tieren, dank alweer voor deze input op deze stelling. Het woordje spreidingswet is al een keer voorbij komen van Jon. En daar gaan we toch een wat dieper op in. Die verplicht het dus om mensen op te vangen. Sommigen die zeggen het als een humane plicht, oren als een bedreiging voor de leefbrunst van onze Lietse dorpen. Waar leidt de grens? Daar gaan we toe hebben. En dan doen we met Sociaal Links, Gemeentebelangen en het CDA. Kom erbij. Ik pak eerst een kruisje voordat ze... Ja. Ja, een plakje even, hè?
Even wat doors. Even bij het CDA. Helemaal goed. De stelling die we hier voor deadline hebben is als volgt. Dantemedeel maakt bezwiermeidje zien de opleiding aantal van de spreidingswet om de leefbrens in onze Lietse dorpen te beschermen. No way. Nou, de wet mag die gewoon onhouden. Dat staat aan de bank. En dat moet iedereen in de man en elk had zijn verantwoordelijkheid. Maar eerlijkheid is net alleen binnen een gemeente of in een provincie. Eerlijkheid is ook landelijk. En als ik dan zie dat Zuid-Holland een taakstelling had van 20.000 en 11.000 tot 12.000 plakken. Noord-Holland die had een taakstelling van meer dan 16.000. En die had ook 12.000 plakken. Even voor iedereen. De plakken die in Noord- en Zuid-Holland lezen. Laren, Blarikum, Bloemendaal, Wassenaar. Geen taakstelling. Eerlijk is echt dat we het met z'n allen door en dat ze het echt daardoor. Bij Gordon om de hoek kunnen ze prima zitten. Die werden het in Blarikum. Je hebt mij lieke leefnijs Linda de Mol. Die moet lieke goed haar bijdrage leveren dan iedereen. Wie er is dan de medel uw spaar te pakken. Maar wie moet als gemeente, als provincie, duidelijk maatje, Beatrix, jem go nou eerst naar Zuid-Holland. Jem go naar Noord-Holland. Jem zorg je dat in die vele weken echt wat gebeurt. Punt. Duidelijk, heel duidelijk. Het CDA, die zult knikken, dus dat zal wel eens wezen. Maar je zegt, we nemen de verantwoordelijkheid voor die spreidingswet. Ja, ik denk dat het nodig is. Op dit moment, ik mag graag Radio Veronica luisteren. En op dit moment, jest voortdurend op Radio Veronica dat op dit moment 420 miljoen ben opgroeien in geweld en oorlog. Dat ben getallen, daar kun je geen bevatting bij hebben. Dan is van 10 naar 6 miljoen maar een peulenskil, zoals ze kennen. Als je dat jaren, als je zegt wat er in de wereld in omgang is, als het gaat door oorlog en geweld, dan vind ik het heel egoïstisch om te denken dat gaat dus wel voorbij. Dat kan het. Van mijzelf, heel persoonlijk, is het extra. Ik leeuw in God. En van mij is het extra dat als het door de vraag wordt van waar tref je nou God, dan kun je naar boven zien, een keer rondom zien. Maar er wordt ook wel eens zijn die moeite in de eigen van een oor. En als dat zo is, dan maakt het dat net uit wat voor huidskleur dat die persoon had. Maar dan gaat het erom dat je daar in treffen die de moeite waard is, weet je je daar verhouden. Ik denk dat dat belangrijk is dat we dat door uit principe. Ik ben het wel met campenariërs. De oortan ben wel punt van discussie. Ik heb in deze riet vrij uitvoerig daar over discussieerd. En ik kan nog een oorpunt naast wat campenaar keurige onjoen had. In Friesland juist het ook. In Friesland zal de komende tijd 17.000 wenningen gebouwd worden. In de andere een per 100. In die verhouding was dus actie naar draagvlak, werd ik dus positief op binnen in Dantemdeel, maar ik niet draagkracht. Dus in die verhouding mag je wel goed zien, wat kunnen we verhapstukken en wat kunnen we dan ook daadwerkelijk plaatsen. In alle gevallen geen grootschalige opvang in Dantemdeel. Geen AZC. Geen groot AZC, nee, is geen sprake van. Komt er net. Duidelijk. Duidelijk. Ja, dat mij. Jim is er wel, we gaan er maar gestrekte voert in. Nou, gestrekt voert in. We zijn geen extreem rechtse partij. Nee. Als gemeentebelangen. We zijn een hele fatsoenlijke partij die dit goed besturen kan. Wat we wel zeggen is de oneerlijke verdeling door Nederland heen. We zeggen echt gewoon dat het Rijksbestuur jarenlang een heel min asielbeleid voert is. Er is een asielcrisis ontstaan en ik vind eigenlijk dat die gecreëerd is. En er binnen landelijke partijen binnen daar debat aan. En de regering, het Rijksregeer, die gaat nou die crisis net oplossen. Dat is al jaren net bij machten. En die problematiek lezen nou bij de gemeentendel. Los het maar op, de lokale democratie. Succes aan mij. Maar zie je inwoners vertellen dat je een asielzoekerscentrum kleinschalig heeft, is er, van 100 man voor de doorkrijgen. En red je hem dan maar met alle bezwieren. En ik vind dat eigenlijk wel heel zwak. Dus wij zeggen als gemeentebelang in Dantemdeel, we gaan Lietse dwarpen, Lietse kernen. Er zitten relatief weinig voorzieningen. Een grootschalige pasje is sowieso net. En als het Rijk mijn grote opdracht deze kant uitkomt, komt aan vers weer een keer een verdeelbesluit. Ja, als we vinden dat dat net bij onze gemeente past, bij onze dwarpen past, dan worden we beslist bezwier met. Oké, maar dan is het toch David Goliath. Ik had David het verbruikt. Als ze het oplezen, dan zult het toch matten. Ja, dat is zo. En wie zullen dus ook onder wet uiteindelijk horen moeten. En daarom kun je wel bezwier maken. En dat kan soms succesvol. Dat hij in een periode doen. Onder gemeentes hebben bezwier maken vanwege oneerlijkheid. Dan wordt er naar sociaal-economische structuur doen. En heeft voorzieningen. En dan komt er een nijbesluit waar bijvoorbeeld de gemeente Stadsblarikum, waar Kempenaar het al had, waar meer opleiding kregen en de gemeentes met wat minder voorzieningen. Legere inkomen minder. Duidelijk.
Ja, nou ja, Sjur Wielstra die neemt correct even Visser had het door 100, nee Visser had het ook net door 100. Visser die denkt toen eenheden van opvang van 40 tot 50. Ik wil een oor voorbeeld nemen en dat is ook een heel oor voorbeeld, maar net onbelangrijk. Wij hebben op dit moment ongeveer 140 Oekraïners die we opvangen en dat gaat eigenlijk zonder slag of stoot. Wij zijn met 20.000 inwoners, we hebben 8.000 wenningen. De statushouders doen we 40 tot 50 per jaar. En wat een belangrijk punt is de samenstelling van wat je huisvesten. Dus we moeten dus net blind staren op de aantal. Dantemediel is een wengemeente. Dantemediel is een gemeente van Mierskip. En dat betekent dat zo'n we Safir komen, dat er sprake komt van opvang, dan moeten we vooral zien naar gezinnen. Dan moeten we vooral zien dat we gezinnen opvangen kunnen. Die keer ook weer een bijdrage hebben kunnen aan onze omjouwing, aan ons dorpen. Kunnen wij dat kiezen als gemeente? Nou, het sturen. Wij zijn onlangs nog weer in Den Haag geweest, want ik zei al, wij zijn de grootste lokale partij met landelijke dekking, dus we zijn even in Den Haag geweest. Daar hebben we dat ook bepraat, bijvoorbeeld als iets. En daar is juist wel dat het Rijksregeer heel goed in de gaten had dat echt wel een verschil zit tussen Amsterdam, Ljout en dan Woord. Maar dan moeten we nog steeds net kiezen tussen doelgroep A maar. Nou, ik denk, zo plat is het net. De provincies hebben een regietafel, daar zit dus portefeuillehouder aan. Ik zou zeggen burgemeester, maar dat hangt er even van wat voor kar had je meidje. Maar daar heb je een regietafel, daar is de commissaris in de lead. En die probeert dat voor Friesland een goede baan te leiden. Ik denk dat het op zichzelf een goed systeem is. Alleen je hebt meerdere factoren hoe je tot een spreiding komen kunnen. En ik denk dat je het daarom matten en dus ook heel goed zien matten. Wat past bij Dantemediel een samenstelling in ons dorp en altijd zo 4 komen zo. Nog even naar sociaal links. Reageer daar dus op. Ja, eens. Het is ik net een gemeente, dus zei van nou, deel uit die taak en zo. Doe maar stek in de regio, zwaar je dat een goede verdeling vindt tussen statushouders, asielopvang, Oekraïneopvang. En dat is de mogelijkheid als gemeente krijgt om mij die buurgemeenten daar maatwerk te leveren. En ja, iedereen vindt er wel wat van. En ik snap dat soms echt wel het meisje bijvoorbeeld een zoon of een dochter van 30 jaar in een huis te wijnen en die kan je in plak vinden. Alleen een goede discussie om het verhutsen is, dan denk ik wel eens van ja, het verzoen is soms veel te ziekje. En dan ben ik het wel met vestiging is. Ik heb vorige week een Engels een stukje in de krant en daar zit een passage in. Wat je voor de mensen van mijn broeders hebt gedaan, dat heb je voor mij gedaan. Dan denk ik, ja, we moeten natuurlijk wel op een maar passen blijven. En ik zwaar je dat we als politiek misschien al net verhutsen. Ik denk dat we dat hier altijd wel goed voor de bril gaan. En dat we dat altijd wel aardig en maar daar ook weer op vinden kunnen op het fatsoen. Heel kwaad antwoord nog even. Starters hebben we ook nog. Waar komt het nog voor? Daar moet gewoon mee gebouwd worden, want dit thema hebben we gewoon bij de orde stelling. Ja, dat snap ik. Maar dit had wel invloed. Ja, zeker. Maar op het moment als de statushouders voorrang juist, dan verdwijnt het draagvlak onder de bevolking. Dus dan moet je wel zorgen dat je bouwt, zodat tot geen discussie wordt. Zodat je net mensen krijgt die een zoon of een dochter van 30 nog in een huis had die geen plak vindt. Visser, CDA? Nou ja, ik denk dat er wat creativiteit bij moet. Ik zal even een voorbeeld nemen. Hier vlakbij in Dokkum staat bij de Karwei een wencomplex. Dat wencomplex is gebouwd eigenlijk op tijdelijke grondslag, door een groot bouwbedrijf hier uit de buurt. En die had dat in principe gebouwd voor de Oekraïners. We zeggen in de asielketen, zoals dat dan nemen wordt, daar zeggen we dat de AZC's momenteel vol zitten met statushouders. Ik kan me voorstellen dat we op een gegeven moment in Friesland en zeggen, kunnen we meer statushouders huisvesten op specifieke plakken, maar een wat groter volume, zodat je rond de meidje in een AZC, zodat daar weer asielzoekers naar tak kunnen. Dus je moet op een gegeven moment echt net het zwart-wit meidje, er zit een heel soort tussen. En we moeten echt net te bang wezen. We hebben toen 20.000 inwoners en we hebben het over een relatief liets aantal. Dus laten we daar nou wel ons voeg nemen en daarop sturen wat we hier krijgen, hoe we dat doen. Hoe lang mag je die daarin zetten dan? Dat hing het er dus van af. Als je die statushouders die mij huisvesten op basis van een wettelijke taak, dat doen we nou in hoofdzaak met de coöperatie. Maar je zoekt prima een wencomplex meidje in specifiek voor die doelgroep, ook met de coöperatie erbij, waarbij je een groter volume daar hakken, dat zo'n 30 tot 40 gewijzen kennen. Dat is een substantieel aantal. Die mensen zoeken prima met elkaar ween kennen wat mij betreft. En dan haal je net die verstoring met de starters. Want dat is een andere doelgroep, dat zijn 2 andere dingen. Duidelijk. Had het nou echt wel zin dat bezwier meidje? Is dat net een beetje, ja, we doen het best, maar we weten toch wel dat het net lukt? Nou, ik denk dat het vooral belangrijk is om ook een signaal te gaan naar het Rijk. En ik denk ook dat het belangrijk is wat Kempenaar correct zei. In de politieke instellingen had, die hebben we heel duidelijk. Want wij zeggen als gemeentebelangen, onze eigen inwoner komt altijd voorop.
Dat had met bouwen te maken. Bouwen wordt het jaren. Maar de stroom is heel beperkt. Dus dat wordt echt heel lang voor die wenningen. Ook die van Visser bij bouwkist. Maar wat wel belangrijk is, dat je in de politiek, in de rietsel, ook daar boeten, maar vooral in de mierskip, ook al we vinden kerst in respect. Want het is een discussie die verhuddert ontiegelijk. En als je bestuurder bent, rietslid in een gemeente, ik jou die dit waan ben een protte wethouders ophouden de aan periode juist om de discussie over dit onderwerp. Rietsleden die het net met trouw willen. Ze komen gewoon bij die onhoes. De band van de auto lek krassen op auto. De baan worden op squallen bedreigd. Dus meestal denkt erom. Iedereen doet vanuit de allerbeste bedoelingen zien werk als volksvertegenwoordiger. Nou, daar zie ik hem al je knikken en denk ik achter u zeg ik wel. En ik van mij voor u de zaal ik wel dat we daar heel goed op passen. Maar alle drie tegen dank. Probeer ze nou dan willekeurig even de eerste startpunten dan. Ik begin even bij de FNP. Hoe sting je hem erin in het algemeen in deze discussie die je nog krijgt? Nou, ik snap wel dat de heer Wilson zei eigen wie nemen inwoners eerst. En dat hebben wij binnenlands ook. Wij zeggen eigenlijk liever een woordpiek die je een hoeskepen dan een stijl uit Blarikum die je een vakantiehoeskeepje wil. Alleen in je landelijke regels werd je onhouden matten, werd je net onderuit kennen. En ik kreeg ik al jaren bij de heer Wielstrees dat een bezwier eigenlijk alleen een signaal is. Het kost het wordt tiert en yield. En wij zeggen dus FNP stek dat die tiert en yield stek die in de integratie en de goede opvang van de mensen. Het lietse aantal mensen, ja, ik de heer Visser al zei op die 20.000 inwoners die het weer hebben. Stek derde tiert en de yield in. Zorg je dat die mensen goed meekomen hier in de mierskip. En dan haast er het minste oerlest van. Ik denk dat er dan geen oerlest van haast. En die cursus Fries? Ja, die heb er ook bij. Duidelijk. Staat in het programma. Ik had het net verzonnen. Hè? Dat is, nee, duidelijk. ChristenUnie. Ja, wij vinden dat op dit moment voldoen we aan de voorwaarden om het te verdelen. Daarbij dus krijg ik een hele mooie citaat van David en Goliath. Het hoeft net altijd grut te wezen, dus we zijn net van grut AZC, maar inderdaad verlies. Dat kan ik zijn doel zeker helpen. En onze naaste, die mag ik zeker helpen in nood. Duidelijk. BBB, hoe steen je hem daarin? Ja, ik ga een hekel aan herhalen, maar wij sluiten ons helemaal aan bij gemeentebelang. Nou, dan doen we dat. Begin ik aan bij de volgende bij die eerst, toen de kans is. Dan wordt het geen herhaal meer. SGP, hoe steen je hem erin? Nou, het is een heel lastig dilemma eigenlijk. Aan de ene kant wil je een hongerrekening gaan, wil je barmhartig wijzen om in naaste, dat hij goed plak krijgt. Aan de andere kant zullen we ook dat vanuit de regering, dat de instroom van asielzoekers hier naar Nederland dat het enorm vol is. En dat zullen we graag minder willen. Nou hebben we deze gemeente natuurlijk net zo vol ontwan. Maar goed, het is wel een signaal richting de Tweede Kamer om daar wel om te denken. Dus in die zin is het voor u een heel lastig dilemma om een spreidingswet in te voeren en om te horen. Het is een wet, je moet er aan horen, maar het is wel een lastig dilemma. En te meer, als je als gemeente niks doet, en dan is het nog zo dat het je een aanwijzing aankennen van, nou, dan komt daar een AZC en dan mag je als gemeente dat daar komt van. Dus dat is wel lastig. Dus aan de ene kant moet je zelf als gemeente regie horen om opvangplak te creëren. Aan de andere kant is het voor u zeker lastig, omdat dat willen we dat in de gemeenschap. En dat wat ik al zei is, dat het best wel een verhudding aanken in de gemeenschap. Ja. Dus eigenlijk adem inhouden en dan krijg je op het goede moment toch dat ding deel zetten. Ja, nou. En waar zijn? Ja, oké. Nou goed. Ik zeg ik nog wat oors in je verkiezingsprogramma staan, want je had het ook nog over het geloof in, had ik het zeg maar, de vluchtelingen. Want daar komt het woord islamisering in voorbij. Hoe zit dat? Ja, dat is natuurlijk een punt. Hè. Je kan Oekraïners opvangen. Je weet ervan, dat komt uit in je loon. Maar asielzoekers komen natuurlijk uit van alle verschillende landen van de wereld. En ze komen net alleen vanuit het oorlogsgebied. Of vervolgingen van christenen. Maar ook gewoon dit misschien hun geluk ziet je. En ze nemen hun eigen religie mee. En dat zul je steeds meer, die verhudding. Vorige week ook. De islamisering in Nederland is natuurlijk heel erg. En dat is echt een overheersende religie, vinden we dat. Dat is totaal anders dan dat het een christelijk geloof is. En wat eigenlijk de basis en het fundament is van het Nederlandse. Vanuit Nederland. Duidelijk. Dankjewel. We sluiten deze stelling ook al. Dan ben we bij stelling 4 van elkaar.
Drugsoorlast en de ondermining zijn geen probleem van de grote stad meer. We zorgen het ook hier in onze eigen dorpen. Hoe beschermen we onze jeugd tegen de verlieringen van de criminaliteit? Daar gaan we toe hebben met de ChristenUnie, de SGP en de BBB. En de stelling die er dan bij het, die we gesteld hadden, dat is deze. De gemeente moet investeren in gratis relatietherapie voor stabiele gezinnen in plak van meer BOA's opstritten. Ik begin bij de SGP, want ja, dat staat heel duidelijk in je verkiezingsprogramma. Die stelling, daar de reactie op. Uiteraard. Het is, in die zin is relatietherapie, maar het is als relatieloket. Dat trouwde stellen zeg maar preventief onrennen kennen en gewoon in gesprekken kennen om te zien van nou, waar hapert het eventueel in de relatie tussen hun mannen. En tot die gesprekken kun je proberen dat ze binnenblowen, als ze bijna haar eigen zin binnenblowen kennen. En vervolgens is dat ook een punt vanwege de wenningbouw in Duintse. Want zij voor ze gaan scheiden, even gewoon een voorbeeld. Ja, ze gaan scheiden, dus er moet beide of één blote wijn, maar er moet in elk geval één komen, die moet een wenplak hebben om te wijnen. Dus dan moet je alsnog een oren wenning ziet je hier in de gemeente, wat al moeilijk is. En vervolgens haal je dan ook nog één oude gezinnen. Dus de gezinnen wel litser. En dat vinden we juist net een goed punt. Dus eigenlijk is het een soort win-win situatie. Als je man en vrouw binnen het huwelijk binnen horen kennen, op deze manier. En dat ze als gezin ook gewoon binnen blowen waar je kennen. Dan is dat één. En vervolgens hoe je net nog extra wenning te bouwen voor een eenorde gezin. Maar ook ten koste van de handhaving op stritten. Nou, het aantal BOA's wat we eventueel uitbreiden willen, dat is in deze stelling is het en. Het is net of voor u. Dus de stelling jouw belang, het is dit of het is dat. Ja. Maar voor u is dat net een issue, want eigenlijk de BOA's had enorm druk. En gezien de problematiek die er is in Duintse, is er gewoon uitbreiding nodig. Goed, nou net zo lekker goed. Dan is dat regelen. Ja, wie vinden als ChristenUnie dat veiligheid begint bij thuis. En de BOA's zijn natuurlijk nodig. En die ben er direct. Alleen nog wie zorgen dat we tientallen gezinnen steeds maar helpen kunnen met relatietherapie dan een extra BOA. Want wie bent voor preventie, dus je moet aan de voorkant. Je moet niet aan de achterkant zitten en het afstraffen steeds maar. Want een BOA die kan wel ons het huis rijden, maar die ziet net wat er gebeurt. Dus je moet aan de voorkant met je zitten en net op de achterkant. En op welk punt begint dat dan? Waarin moet de gemeente dan al stingen voor een veilige omgeving bij meesten thuis? Een veilige omgeving, dat wordt natuurlijk, dat is heel breed. Dus dat is een lastige vraag. Ja, daarom. De makkelijke vragen wisten we wel. Oh. Nee, maar je had ook vroegtijdige hulp bij opvoedvragen. Ja, je moet aan de voorkant zetten. Dat is de preventie wat ik bedoel. Dus wat je aan de voorkant zetten, daar hulp bieden aan de gezin. Dat de man en vrouw bij elkaar blijven. Ja, het gezin is de anker. Ik schrijf ook wel zijn in mijn vorige punt. Dat is het anker van de samenleving. Als het gezin stabiel is, dan zie je ook dat alles is een kettingreactie is. Als het gezin net stabiel is, en het hoeft niet altijd zo te wijzen, maar zie ik vaak dat de jeugd wat begint te zwerven op straten, vernielingen, drugs, alcohol, dat leidt al hier op een loer. Duidelijk. Ik wil even naar de BBB. Naar jou, hoe sting je hem hierin? Ja, wij zijn een vaststander van preventieve maatregelen. Alleen nog, dit is al wat beperkt. Want deze stelling die gaat uit van gezinnen waarvan het de HTMM nog bijna binnen. En wat u betreft draait het om de jeugd. Ook de jeugd die het maar eenheid of mem hadden, of we van de orden scheiden binnen. Dus wie zeggen, ja, wie ben vol preventie, maar deze maatregel is ontoereikend om echt de hele doelgroep te bedienen. En wij denken dat er voor de jeugdzorg meer nodig is dan alleen nog relatietherapie. En dan de gevolgen, want dat zei ik in mijn inleiding. We hebben best wel wat berichten over het probleem met jeugd, drugsgebruik en dat soort dingen. Wat is dan in het licht van die stelling dan een oplossing om dat meer te gaan? Is dat dan die gezin betiert helpen? Jazeker. En dat begint bij laagdrempelige jeugdzorg. Wij denken dat het dorpshuizen daarin een rol spelen kunnen. Daarnaast is het van belang dat de jeugd ook gewoon jet wordt. We kunnen het wel de hele tijd hebben over de oerlast die ze veroorzaken. Maar we kunnen ook met hun in partij gaan. Wat ons betreft komt er snel een jongerenrie, zodat die bijna een stem krijgen. En ze met de toekomst van de bril hadden, dus dan kom ik toch weer op die starterslening. Maar ook bijvoorbeeld leuke plan als een collectief jongerenproject om woningen te bouwen.
Ja, zij moeten gewoon perspectief hebben. En die jongerenraad, wat voor voer gaat die? Of waar wordt dat, waar jet zijn jongeren rieën uit? Had hij een directe connectie met de gemeente rieën? Wij hebben onder andere ook in het programma staan dat wij yield voor de jongeren vrijmaatje willen. Dat komt vanuit de dwarpsbudgetten. Daarvan willen wij gewoon vastlezen dat een deel van de jeugd is. En ja, of dat nou jeugd is wat uit de partijen komt, of jeugd die zich gewoon vrijwillig aanbieden. Wat ons betreft zit dat los van politiek. Oké, maar mij dus wel politiek verbonden wezen, dus uiteindelijk, ja. Ja, dan toch even de problemen op stritten, neem ik het maar even. Hoe pakken we dat dan aan? Daar hebben we toch misschien ook wel die BOA's voor nodig, want dat zijn eigenlijk de eigen van de gemeentelijke organisatie. Dat klopt. En dat doet de BOA's ook, tot ze vieren dat ze kennen. Maar die zijn op plastic aangehaald. Die kunnen dan ook niet meer verder. En er zijn verschillende situaties in onze gemeente waar je dat ik zorg. Dat ze gewoon verster in en ik een BOA op een weekend. Die staat dan even net in een stelling, maar... daarbij is het zo dat als je dus de kern, en daar wil ik nog een keer op terugkomen, om het preventief aan te pakken en de kern aan te pakken, daar kun je het oplossen. En net op de achterkant met BOA. Duidelijk. Dan ook nog even naar de SGP. Moet er dan nog wel dus echt een extra hurdere aanpak nog van criminaliteit komen? En hoe gaan we dat dan doen? Nou, ik wil het heel om die extra hudde aanpakken, want dat klinkt heel negatief. Ik wil wel echt op een preventieve kant zitten. Want het is net de oorzaak van de jeugd dat ze per se overlast veroorzaken in de gemeente. Wij zo echt dat de ouders, die moeten hun verantwoordelijkheid ook nemen. Want dan ben ik gewoon hele jonge jeugd, wat de jongens let nog op straat fietst. Dus het is echt de preventieve kant van de ouders. Zwaar je ervoor dat het een stabiele gezinssituatie bloot en ik eventueel wordt, zodat ik de jongeren en de band daarvan ik gewoon als een gezin ik stevig in deze maatschappij komen te staan. En daarvoor willen we dit opzetten. En daarnaast, ja, als het nodig is, dan ben net de BOA's dat zeer de eigen van de organisatie, maar dan ben ik de burgers en inwoners van uw Dantemodel, die ben ook de eigen en te zien van, ja, jou dat trouw aan de BOA's en ons loket, zodat er inzet toon werken. Een hele gemene vraag. Ik kan me voorstellen dat er de meesten zeggen, wordt het net een beetje betuttelend? Wat zou dan jouw reactie wezen? Het is absoluut net betuttelend, want het is juist op de preventieve kant juist te zitten om zulke gezinnen te helpen die er genau binnen. En het is een poging. Hè. Het is net zo bijvoorbeeld van het helpt, maar er zijn al voorbeelden niet, in gemeenten die relatieloketten hebben en wat ik heel goed rent. En het is ook net, er komt professionele begeleiding dan bij in de gesprekken. Maar goed, dat is een idee wat we als SGP graag de commentaar in werking zetten willen. Geen betutteling is het? Het is geen betutteling. En de beste BOA is het gezin en thuis. Mooi. Mooie tegel. Of toch betutteling? Ja, wel een beetje, hè. Wij zijn van zichtbaarheid in de dwarpshuizen, zei ik correct al. Dat geldt net alleen nog voor jeugdzorg, maar ook bijvoorbeeld voor de weekend. Wij willen eigenlijk wel een structureel gesprek horen, zodat mensen hun zwaargende delen kennen. En daarnaast denk ik dat het goed is dat er ook een ouder-kindcafé komt. Jouw naam krijgt al even van wat ik omzien naar elkaar. Dus het lijkt me goed dat de ouders daar elkaar vinden kunnen om mij maar in peteer te gaan. Tieren dank alle truien. Het roensje langs de Siedline. Die klankbordgroep, dat laat het je denk ik ook verloren. Ja, wie maakt je wel even een onderscheid in die twee stellingen die is nou even op tafellijn haast. Die is hier natuurlijk helemaal los van elkaar. In 30 seconden ongeveer graag. Een BOA hebben we alle respect voor. Maar een BOA is geen politie. Een hele hoge opleiding, hele hoge achtergrond. Het kunstmatig binnenhouden van een huwelijk van HTMM. Wij denken net dat dat per definitie stabiele gezinnen oplevert. Want ja, hoe komt het nou dat de oerhiet zich mengt in een gezinsleven? Dus soms is het echt gewoon zo het is. En zorg je dan, help dan als gemeente dat de bijen goed te plak komen en dat het de aandacht er is. Dus echt voor de alleenstaande ouder die dan oerblijft. Tuurlijk. Nou, knap 30, helemaal goed. FNP? Ja, in die stelling zijn eigenlijk twee dingen op. Nou, meer relatietherapie en daar is de FNP net per se voor, helemaal net voor eigenlijk, om die te vergoeden en te organiseren.
BOA's, ik wat de heer Wielstra al zei, een BOA is net een politieagent. Dat zijn wel 2 verschillende dingen. Een BOA handhaaft over het algemeen op de APV. Een politieagent heeft meer bevoegdheden. Dus het is wat u zo'n belangrijk echt heel wichtig om als gemeente de gearwerking op te zieken met het jongerenwerk. Dat kent er een jongerenrie, maar ja, de vraag is dat in een jongerenrie juist de jeugd komt die het probleem veroorzaakt. Dat is juist meer de jeugd, denk ik, die in ons segment zit en politiek geïnteresseerd is misschien. Dus je maakt met jongerenwerk met je de weekend, de jongeren spreken, een gearwerkje met de politie, een gearwerkje met de squallen en zodoende Sjen waar je op straat de dwang kennen voor de jeugd. En mij ze de hart op de natuur in, lees ik. Dat mag ik, ja, zeker weten. De Else singles verkennen. Kom aan nog op, dat witter. Verste zittingsuren in het dorp. Voor de BOA's. Nee. Voor de wijkagent. Ja, want dat is nog een verhaal. Als we nog naar de stelling zitten, dan denk ik stabiele gezin, daar is iedereen voor. En stabiele gezin brengen stabiele band. Stabiele band, dat worden stabiele gelukkige volwassenen. En dan rolt het baltje. Maar ik had het, je krijgt de onja, toen dacht ik van, volgens mij kan de heren wel tekstschreeuwer worden van de zangeres zonder naam. Want de moed zak het jouw voording is gewoon. Denk toch heel goed na voor je scheiden gaat. En er ben genoeg scheiden mensen. En dat raakt me ook wel een beetje dat de heer Verdema in op een drugsproblematiek en van alles daar bij die doelgroep daar leidt. Bij mensen die alle dagen hun best doen om die bank goed te krijgen. Maar ik had een verrassing voor jou. Het gebeurt ook in jouw netwerk, ja? Echt wie je wil. Hij mij daar zo nog even op reageren, want we doen een rondje. We gaan net nog een keer in debat, dat zit ik er alvast nog even een keer bij. CDA? Ja, de stelling gaat over jeugd en veiligheid. Dat zie ik hier bij de meesten thuis misschien net. Jeugd en veiligheid zijn kerntaken van de oerhiet, ook van deze gemeente. Relatietherapie is geen kerntaak van deze gemeente wat mij betreft. Ik denk ook dat je 2 dingen daarin onderscheiden moet. Eén is dat ook zaken binnen die soms vanuit kerken en vanuit oren maatschappelijke instellingen plaatsvinden. En dat juich ik daar. Dat is denk ik heel goed dat dat gebeurt. En tweede wil ik nog wel zeggen. We moeten net licht hoe heen. De cijfers van Dantemediel op dit moment binnen. Dat in een jonge leeftijd bijna 44% zo kan zeggen, is matig tot ernstig eenzaam. En dat gaat net om ouderen, dat gaat echt om jeugd. Dus dat zei wel dat we met jeugd wat matten. En ik denk dat de moeting, net online per se, ek online, maar de moeting, en dat kan mij, Bartestuin, dat kan wij mij oren plakken waar de jeugd elkaar moet het. Dwarpshuizen, ze dat zijn ze. Ja, dwarpshuizen kind, maar ik denk dat de jeugd net per se altijd zei, we moeten in dwarpshuis wezen. Dat ging het ook wat van het ombed houden. Dus ik denk dat dat wel goed is. Alleen ik denk dat we hebben dit hier voorsteld om de gang te gaan met een zogenaamd skatepark bijvoorbeeld. En laten we daar de jeugd ook eens proberen te bieden. En daar de moeting te organiseren. Want die eenzaamheid onder jeugd, die moeten we net onderschatten. En dat zeg ik ook even met de pet op als directeur van een VMBO-school. Dat had impact. En dat doet het, maar ik geloof net dat het bevast leidt om dat het meer relatietherapie is. Duidelijk. Laatste woord voor ChristenUnie dan nog even. Ja, het weer met iets meer nuance dat ik het zijn, en dat weer net in één zin. Maar het is inderdaad, het is tegen te bieden dat we alle je elkaar denken. En dat ben ik mee eens. Nou, dat is heel goed. Dank u wel, alle jaren. Dan gaan we naar de 6e ronde alweer. We zijn er bijna aan toe. Ik hoop dat je hem zo langzamerhand echt wist binnen wat er op 18 maart barren met de gemeente Dantumerdeel. We gaan het haar over de Westerreen, want die snakt naar een betere ontsluiting voor de centrale as. Maar die moeten dan komen, een roemwij. Die mat dan toch het unieke coulissenlandschap. Wat waagt het zwidder? De economie of de Else singles? Denk wel wel. En daarvoor gaan we bij mij op gemeentebelangen, FNP en SGP. Kom erbij. Wat zei dat toch, die Else singles? Ja, hier ik toe, ja. Ja, prima. De stelling. Economische groei en bereikbaarheid van de Westerreen die gaan voor het behouden van Else singles en halenpaden. En even ter info, ik de meeste thuis de stelling ik voorbij kom die mij de televisie mij sjoggen. Dus Else en weet precies waar het toe gaat. Nou, misschien een verrassend antwoord voor de uitbouwer, maar wij zeggen Injes. Want wij gaan net om... Hé? Ja, wij vinden beide zaken heel wichtig. En wie zien ook dat de Westerreen een behoefte had onder wij. Dus wij vinden ook dat het nodig is. En dan is het soms onvermijdelijk dat er bepaalde stukjes Else singles en halenpaden
wiekenmatten. Wil net zeggen dat wij elders singels en halenpaden net heeg in ons vaandel staan. Wij vinden het landschap wat we hier prachtig. Daar we heel wies mee. En we doen er ook alles aan om dat te behouden. Alleen we moeten realistisch bouwen. En de Westerijn had hier nu nodig. Dus daar gaan we hier gewoon achterom. Nou, dat vond ik inderdaad verrassend, want je bent heel duidelijk over die bescherming. Ik ga eerst even naar de SGP. Hoe steen je hem daarin? Nou, eigenlijk beide, maar net in elke prijs. Want een Roemwij van de Westerijn, dat hoeft voor jullie absoluut net de hoofdprijs te krijgen. Ook gezien het landschap wat er is. Maar de westkant, waar het al jaren over praten is, dat zou voor u dan een mogelijkheid wijs kennen om de industrieterreinen en de ondernemers daarbij te ontlasten en ik richting de centrale las goede ondersteuning te krijgen. Klinkendiekje. Nou, maar dat jou werd ervoor les natuurlijk aan lawaai, maar Nee, maar dat gaat door die singles zijn. ja, nee, maar goed. Het moet wel toepasselijk wijzen voor de ondernemers en goed bereikbaar. Dus gewoon een normale dik. Duidelijk, helemaal goed. Hoe steen je hem daarin als gemeentebelangen? Gemeentebelangen, hè? Net als wethouder. Gemeentebelangen, hè? Nou, Bouke, haast wel eens bij de kolonies West. Nee. Dat is dan Noordwest, hè? En dat is een paradijs op aarde. Maar de mieren, die zijn die meer, toch? En zware mieren. En ik denk alle meesten wel. Hè? Twee prachtig mooie natuurwerelden ten noorden en ten zuidwesten van de Westerijn. En ik denk, en daar ben ik van het tjoegen, dat er mijn gezond nuchtere boeren verstaan, prachtig mooi, een hele mooie verkeersoplossing komen kan tussen die coulissen tro, met respect voor het landschap, want het is nodig voor de Westerijn. Het dorp is ontstaan eigenlijk mijn heel pot jarmoede van vroeger, maar had zich tro ontwikkelen en het is nu een welvarend handelsdorp. En het dorp moet een beetje groeien, een beetje rond vergroeid. En het kanaal is de grens. Nou, laten we die grens aan oerstekken en normaal weer verder ontwikkelen onder Westerijn en het weer mooi leefbaar maatje. Welke kant om? Nou, ik vind dat heel belangrijk om dat mij de Westerijn te bepraten, maar echt goed naar de cijfers zien. Want een verkeersoplossing de noordkant uit, dat kan waarschijnlijk iets van 15% van het verkeer afvangen, want dat gaat alleen maar naar de Rokkentaar. Dus we moeten misschien ook nog naar die zuidwest zien. Maar het om mij leidt, als geld geen rol speelt voor een edele heer als ik, pakken we hem op bij de Mierlanen Bregen, naar de rotonde bij de Pois en dan gaan we terug de industrieweg rechtdoor, wij naar de volgende rotonde bij Tuin. We gaan per stellingen inhouden wat miljoenen uitjoen, hè? Komt dit uit? Ja, maar als wij gaan natuurlijk wel verstandige dingen van. Volgens gemeentebelang is het belangrijk, daardoor met de fietspaden ook, om te zien naar subsidies. We hebben ze al en ergens wij, bij de Rijk, wij, bij de provincie, wij. Dus we hopen ook dat de overheidslagen ons een beetje helpen willen. En dan komen we vast niet alleen. Die ondernemers, welk belang hadden die hierbij? Maar dat dan echt zien elke prijs dat die ontsluiting van hun zo belangrijk is. Nou ja, het zijn elke prijs. Wij moeten wel goed luisteren naar de mensen in de Westerijn, naar het dorpsbelang, naar iedereen die er belang bij had. En dan nog eens een keer een goed onderzoek naar wat is nou haalbaar, wat is nou te doen en wat had nou zin en welke optie is nou het beste. Dat eerst en dan zien we wat over. Hoe lang leidt dit plan er nou al? Er wordt al een tiert toe praten. Ik had er nog op Google in West en het is echt al een tiert dat er wat. Maar het maakt wel goed. Ja, maar dat net 20 jaar, ik hoef er ook nog een, maar nou kom op. Ja, nee, absoluut. En daar staan wij ook achter. Kom op, erop pakken, maar wel goed. Oké, nou, ik ben heel nieuwsgierig wanneer het die dik er leidt. Misschien over jou hier. Daar gaan we dan nog maar vanuit, in elk geval. Het boetengebied vind je me heel belangrijk. Rest, plakken om te ontspannen. Is dit een beetje heks op elkaar? Of is dat dan een concessie die we mij maar komen uitzien? Nee, het is een beide dingen. Hè. Ik weet wel, hè, Kees is natuurlijk vol fase aan de gang als infra-wethouder. Maar nee, dat gaat dus denk ik wel wat te ver aan de noordkant. Omdat via de Meerden is dat natuurlijk een heel erg mooi landschap. En bovendien kun je net bij al het verkeer goed bereiken. Dus dat wordt een heel groot probleem. Dus ja, je wil echt naar het minimale, maar het maximale eruit te halen. Echt voor de ondernemers. En dat mijn mannen daar het beste voor de Westerijn creëren kennen. En dat moet inderdaad net zijn elke prijs. In Oewel is mij de inwoners zo heel goed wijzen, vooral met de ondernemers. De Fjaststeden wordt oppakt. Er wordt natuurlijk een deel 30 kilometer schone. Dus ja, een teruggaan route is dat wel een beetje lastig. Hoewel je het aan de ene kant ook in dan waard hier op de hoofdweg. Dus dat is echt mogelijk. Alleen ja, er zijn wel beperkingen, maatregelen in het verkeer en obstakels. Dus het wordt wel lastig. Maar een ontsluiting ben wij wel voor. Ja, nou die hele stelling, ik kom dat er eigenlijk in 30 kilometer door het centrum van de Westerijn. Ik bewust net dingen, want de hakkelgenagel lezen op social media, daar ben we echt net alweer helemaal fan van, begreep ik.
Heren, tegen dank. Ja. Beloofd is beloofd dat er een keer guest voor de BBB staan bloot. Voor mij steunen je met dek. Je zegt wel, we maken het wel heel goed onderzoeken. Nou, volgens mij steunen we het net. En hebben we in deze wel een afwijkende mening. Wie wil ik Jeroen wij? Wie is die vasttreden? Daar moeten we nou eens even kritisch naar zien. Want wie wil wel voor bereikbaarheid van ons het wapen. En wie willen dat de troststroom daar gegarandeerd wordt. Dus net helemaal volstouwen maar pjeltjes naar de haardwij en dan wat krijgt hij naam. Als zo'n groot succes wat van 2 keer op een skop west had. Dat wil we voorkomen. Cynisch, hè, wie dat in de gaan. Oké, heel duidelijk. ChristenUnie, kon ik dan even hinnen. Prioriteit, die doen wij. Dat had wel prioriteit, maar we moeten ook denken om een schepping. Er zijn genoeg ondernemers, ik kan bijna wekelijks een telefoontje of een app die zich zwaar maakt. Dus de bereikbaarheid van de bedrijven moet er wel wijzen, maar wel met zwaarheid voor de schepping. Dat het goed inpasbaar is. Of we zorgen de centrale as, hoe dat erbij leidt. En natuurlijk ook een hele protectie invest. Maar we nou de bizons aan de linkerkant en de hinderkens aan de rechterkant. Dan riek me trots dan te medelen. Dus het kan prima zijn dikke trainen. Ja. Oké, helemaal goed. Sociaal links. Ja, iedereen die zei weer maar goed naar de bestrijders luisteren. Dus luister je maar even goed, zou ik zeggen. 30 seconden, hè? We gaan nou een wij die rent van niks naar nergens. De bestrijd moet ontsluiten worden. En of het nou hoe noord, hoe west is, hoe we dat ook maar door. Maar op dit moment kan het net. Ik zei niks over een tracé, maar wel dat er wat gebeuren moet. En laat ze taken, of het dan over de bestrijd had, die zei teren. En de teren ben er nou dat er in de bestrijd wat gebeurt op die ontsluiting. Want die saffelieren, het is klaar nou, dus er moet nou wat baren. Dus hoef jou hier, het kan natuurlijk net, dat snap ik ook wel, maar gaan we nou echt hoe hier beginnen? Knallen, ervoor. Oké, en doen wij bij de Westereen. Ja, de tieren gaan west en dat zeiden dan oudster, zeg maar. Want het is zo dat in 2014 leidt kleer. Het plan leidt kleer in 2014 om in combinatie met de centrale as direct ontsluiting van de Westerijn mee te nemen. De provincie wie toen reed om er zwier in te investeren, zelfs de bregen mee te nemen. Alleen nog het stukje in de Westerijn, hoe het door de gemeente te betellen te worden. Het is deer zonder dat het toen het bad is. Dus wij zijn er echt voor. Wij vinden nog steeds wel dat het belangrijk is dat de gemeente net alleen Hoenderlotte daar investeert. Want het is een enorm duur traject, komt er. Dus dat is een belangrijke voorwaarde voor het CDA. En ik wil daar nog wat toe zeggen. Ik begon zelf hoe de centrale as. De centrale as is nou bij uitstek wat mij betreft het voorbeeld waarbij je toch de landschappelijke elementen op een hele goede manier combineren met zo'n tracé. Dus het kan wel, de centrale as leidt rek. Ik ben daar echt grutskop en ik denk dat het voor de Westerijn kan. Eerst met de ChristenUnie dus op dat punt. Wat punt bedoel je? Nou, dat eigenlijk, de rent hier een gruts, of riet hij een gruts erin en zei die toch eerst, ik van nou, weet het net, maar het is top. Bizons. Ja, die bizons, daar ben ik nog even, die ben ik even kwijt. Maar dat ik gruts ben, daar kan ik me op aansluiten bij de ChristenUnie. Ja, Oké, begin komt together, dus na de verkiezingen is even een rondje centraal as dan. Denken op een fiets. Op een fiets. Dat mij net. Ik zit het er voor de wissigheid maar even bij. Nee, dat mij net op een centraal as. Het tegen dank al jaren. Oeh. Ja. Ik zie u zijn redactie daarachter in nou het nice artikel al klaar zitten. Les Lucas van de fiets op de fiets van de centrale huis zou hellen. Die hebben we nou al klaar. Dan hebben we die primeur in ieder geval. Goed, we zijn takken aan de laatste stelling voor Van Jonne. En die had mij het volgende te maken. En we gaan ook alweer een paar keer voorbij komen jet. De energierekening. Hot item natuurlijk op dit moment. En misschien kunnen we de lokaal net hield dit wat dan, maar er zijn sommige dingen waar we het wel even nog gaan willen. Die rekening maakt in elk geval omleeg. Het klimaat vreegt om actie, maar net één wil zien uitzicht verliezen aan zinnenparken of van die grote wienmoen. Hoe worden we doorsem zonder uw landschap te verkanselen? Daar gaan we toen houden. Maar de BBB, Sociaal Links en CDA. Kom erbij. Door daar maar ongeveer. En de stelling die we daarvoor dwangen is als volgt. Een totaalverbod op zinnenparken op landbouwgroen. We dwingen panelen op daken aan en we stimuleren de Lietse wienmoen. Altijd dat je het vindt, waar doe ik eerst? En dat vind ik dan wel weer interessant. Begin ik toch even met de CDA. Zet maar vol dat land. Sorry? Zet maar vol dat land.
Het paneel erop. Nee, er kan wel wat kei in het loon. Dat eget ook wel mooi en dat jouwt ook een goed gevoel. Dan gaan de mensen ook in de supermarkt wat meer over de molken. Dus een paar kei in het loon is goed. Maar zonnepanelen en zonneparken, maar we niks van weten, gaat net gebeuren. Dat zo een CDA leidt. We moeten zeker wel verduurzamen. We moeten zeker ook wel opwekken. Maar dat gebeurt net op Loonbouwgroen, wat is onbelangrijk. Zeker net voor zonneparken. We zijn hier nog op een heel mooi werkbeziet geweest. Daar staat een Lieds Moentje. Dat kent zijn werk in Dantemadiel bij agrarische bedrijven. Daar hebben we van genoten. En we hebben gehad wat dat doet in zijn bedrijfsvoering. Om kosten en baten. En dat is gewoon geweldig. Ik denk dat we dat meer stimuleren kunnen. Daar zijn we erg voor. Maar zonneparken gaan we net wel een beetje CDA. En panelen op de daken van de huizendelen is een beetje verplichten. Nou, een beetje verplicht. Ik denk dat het gewoon verstandig is. Dus sommige dingen hoe je net te verplichten hebt, meestal machine, dat het wat opsmiet, dan had dat meerwaarde. Dus juist nou dat ook de gemeenten om zich heen zorgen naar opslag van energie. Dus het is wel degelijk een mogelijkheid. Dus dat kun je daarin meenemen. Ik denk dat je het net hoeft te verplichten. Ik denk dat een heel soort Dantemadielers een goed verstaan haar zelf nadenken en denken, per zonnepanelen kan mij geen kwijt doen. En de gemeente doet er dan per miljoen terheen voor een beetje subsidie, zodat we dat nog wat sterker voor elkaar krijgen. Nou, ik weet momenteel is de subsidie voor zonnepanelen net het grootste probleem meer. Hè. De prijzen lezen aardig liggen. Dat komt van de nationale salderingsregeling. Dus de just nou meer eigenlijk het verschoven richting opslag en batterijen. Nou, ik denk dat dat iets is waar je nou wel eens even nieuwsgierig naar schenken is van wat doet het mij. Maar we hebben het ook over orenvormen van opwekking horen. Waarvan als ik net zei, ja, hoe komt het? We zeggen nou dat weekend online worden zonder gasontsluiting. Nou is dat logisch misschien, maar is dat logisch? Want stel dat er vormen van energie komen die toch biogas, neem ik bijvoorbeeld, of waterstof. We zijn laatst ook bij de Koninklijke Damstra West. Ze zeggen net het kan mooi, maar misschien oermooi wel. En dan heb je geen gasleidingen meer in naaie wieken. Nou kan dat met stroom wel oplost worden, maar we hadden hier nog weer weinig hoor van hoe verstandig is dat nou? Het moet van duurzame energie komen en ik denk dat het kan. Maar ik denk dat we dit soort ontwikkelingen wel scherp volgen. Maar dat is zeker met de netcongestie die het momenteel gaande is. Goed verhaal? Ja. Zet maar vol die landen. Nee. Nee, er is genau rond op het daken en er zijn genau alternatieven. Dat is oerdek parkeren, er zijn genau alternatieven. Het is wel zo, is er gewoon een landelijk probleem die we gemeentelijk weer op boord krijgen. Want het afschaffen van de saldering, de heer Vester helemaal even aan, een hele prutte huishoudens, die ben gewoon in een zaknijd. Die zitten met zonnepanelen op dak die het net meer uitkennen. Die zitten met geld wat ze nou een energie uitjaar maken, die het nou nog in hun koelkast al aan komt, en werd ze eens een keer met de bel voort kennen. Die ben gewoon te pakken nam. Ik vind echt dat gemeentes via de Vereniging Nederlandse Gemeenten ageren met het zien dat Rijksbeleid. Er zijn huishoudingen die zetten mij een lening voor die panelen die het net meer uitkennen. Als het om dit punt gaat, dan zeg ik daken vol, garages, oerdek parkeren, dat vol. En wel, als het gaat om landbouwgrond, liever net. Maar als je stuurt naar de energiecorporatie van Veewoorden, het is maar wel altijd maatwerk wezen. Als het dorp zegt, het kan, en dat wil we daar graag, dan moeten we mij dat dorp zien dat het kan. Als er draagvlak in dat dorp is. We besturen je net van bovenaf. We besturen mij dat dorp van hoe dat dorp die energievoorziening van hun dorp hebben. Duidelijk. BBB, je bent er fel op zien dat we alles volzetten, denk ik. Ja, op waar Loon moet dat dan komen? Ja, zo is het maar. Ik denk van de boer en dat is net de bedoeling. Wij willen landbouwgroen, wil weer landbouwgroen houden. De waard krekkelen wat namaken over oren creatieve vormen van energieopwekking, zoals bijvoorbeeld monomestvergisters. Nou, daar willen we wel een stiepje. Daarnaast is het zo dat het stroomnet op de stuit vol zit. Meneer Visser na met krekkelen. Dus wij denken echt dat het verstandig is om even weeromhoudend te wezen wat betreft die piekstroom. Net de bot dat nou nog opvoeren, maar eerst waar je dat net voor elkaar is. En daarnaast denk ik dat de beste energiebesparing gewoon thuis begint. Dus we willen graag inwendig stiepje terug het verduurzamen van hun woningen. We hebben wat net heel veel invloed natuurlijk. Dat moet vanuit het regeerwijk komen. Maar stel je voor, dat is aan Olopwaarder een per hier. Dan stem er nog steeds hetzelfde in, dan nog net. Nou ja, het waar krijgt al naam. Er is nog genoeg ruimte op het dak. We kennen ook horen creatieve oplossingen. Betekent bijvoorbeeld parkeerterreinen, oerdekmaatje. We hebben wel ruimte en dat hoeft net ten koste te gaan van landbouwgroen. Joost, je dus achter de stelling van een totaalverbod. Op zonneparken op landbouwgrond, ja. Oké, dus als we die dan even duiden. Jou profileren jou als een reactie partij.
die het wel geboden en verboden had. We hebben er ook altijd zei dat langs dat door. Ik zei van, wie moet in gesprek blijven met dat dorp? Jou zei ze, gewoon verbieden. Klaar. Gewoon in principe net waan. Nee. Geen gesprek met het dorp. Ik denk dat er wel een gesprek mogelijk is. En dan kist ik wel mij denken in alternatieven. Die ben er genoeg. Ja, ik vind het bijzonder dat er ook zich altijd op die manier profileert en nou mij totaal verboden komt. Ik zal wel met die dorpen gewoon het gesprek gaan. Duidelijk. Hoe zit hij hem daarin dan? Ja, ik ben het rechts, ik ben het links, ik ben met een partij. En dus, oh ja. Nee, goed. Hoe staan wij erin? Nee, wij stiepen de stelling. De stelligheid van mijn collega van de BBB, die gaan wij ook wel wat. Wij hadden daar ook in onze ledenvergaderingen hoorn. Sjodantemiddel had ongeveer 79% van het areaal is landbouwgroen. En we hebben hele goede landbouwgroen. Friesland had hele goede landbouwgroen. En we moeten heel zuinig wezen op die Friese landbouwgroen. Want we hebben het hier over instabiliteit. Nationaal, internationaal. En er moet ook eten worden. Ik hier krijg hoe die 420 miljoen ben die het opgroeien in geweld en oorlog. En dat betekent ook dat op die plakken in de wereld maar we eens realiseren dat er ook eten komen moet. En dat er krap doen is. En als we dan zo'n mooi riek landschap hebben, het zo goed eigenlijk agrarisch ondernomen worden, dan moeten we dat in stand houden, dan moeten we zuinig op wezen. En dat doen we net alleen voor onszelf, maar dat doen we dus ook voor al die orenplakken op de wereld. Ik wil nog wel graag een oorpunt maken, even over klimaat en energieopwekking, zeg maar. En dat gaat het volgende. Want Kempenaar, dat is een man die had het op de tongen en zo ken ik hem ook. En wat hij krijgt, zij ook gezin en de jarmoed die er ook wijzen kan en de krapte die er is. Wat ik mooi vind is dat we bijvoorbeeld zorgen dat uw sportverenigingen 0 op de meter hebben. Dus dat we zorgen dat uw sportverenigingen, uw gymnastiekzalen, uw voorzieningen waar het contributie vregen wordt, dat we zeker kennen van onze ben, als er contributie ter ouders betalen wordt, dan is het nooit eigenlijk dat dat onder een energierekening besteed wordt. Dus laten we zorgen dat uw sporthallen en uw voorzieningen op een niveau binnen dat er eigenlijk 0 op de meter zit, zodat eventueel contributie echt gaat over het deelnemen aan die vereniging en dat we die kosten leeghouden kunnen. Dat ben ik vormen van hoe je als gemeente, maar hele lietse stimuleringssubsidies zwaar kennen, dat onze ben en onze gezin wel behapbare kosten houden. Nou, kom maar op met het het. Ja, eens. Ja, ik vind dat mooi hoe het Vesterum Del zet, want ik denk dat we daar overal heen willen, want dat is echt het punt wat ik zei. Dat geld wat net naar energie hoeft, kan hij wat oorstaan. Maar ik vind eigenlijk wel een beetje met dit punt, dan denk ik, we praten eigenlijk gewoon helemaal over niks. Want het is net nodig om het hier op landbouwgrond te zetten. Dus gaan we dat net doen. Dus komt het op die parkeerplakken, het komt op het dak en het komt op de stal. Dus we praten nou in het luchtledige, want het is net nodig. Het is een tegenstelling om het even in debatscherp te zetten, maar het is net nodig op landbouwgrond. Er is ruimte zat op andere locaties. Oké, luchtledig. Dan vullen we dat ook nog op mijn per Wiemoen. Nou, dan maakt het op een manier, was dat Vesterum zei. Lid bij het bedrijf, dat het bedrijf zelfvoorzienend is, dat het net storend voor de omgeving is. Maar ook daar wij, uit een dorpsite, wie willen dat graag daar? Wie had daar als dorp een plan op schreeuwen? Neem Staphorst. Staphorst had een windmolen, het hele dorp profiteert. De sportclubs profiteren. Het verenigingsleven profiteert. Die staan erachter, met z'n allen, want je profiteert met z'n allen ervan. Waar ben wie dan om te zeggen, het mij net? Help eens in perspectief, hè? Want ik had even net de aanmeldingen van zo'n ding paraat. Maar we kennen al misschien wel de Wiemoenen bijvoorbeeld in de Mieren. Dat is dit een heel groot ding. Is dat dan iets dat is dat te heeg wat je hem betreft? Of maar dat lietser? Want ik weet net wat van Wiemoenen hechten we daar horen, maar want we jaren toch ook wel uit den landen dat ze zeggen, ja, het maakt het zo volle waai, het bromt de hele dagen terug. Waar leidt ik er eens dan? Ja, ik ga zelf nog nooit in Windmolen hangen, dat weet ik net. Nou, hoe is er net in te hingen om de les van te houden, hè? Nou, die zelden, dat Groningse model, dat ben gewoon die houten moontjes die bij boerenplaatsen en daar had net in last van. Die hele grote dingen, dat wil net in, dat is landschapsvervuiling, dat wil net in Nijstem hebben, dat wil net in bij een Wenwijk hebben. Dus op het moment dat er ergens positioneerd wordt, dat weer het voorbeeld van die gemeente die correct zei, daar staat er dus 4 bij het dorp bij, maar wel met de voordelen die het dorp ervan had. Hoe zit de BBB erin om dag die windmoen bijvoorbeeld wel een plekje te aan? Ja, nou ja, het Greenslanders model is prima, een Lietse Wiemoenen. En die van de Mierden die is nevens mij wat grutter, maar die staat net niet in het paad. Want die staat gewoon op een bedrijventerrein, genoeg van de bebouwde komma. En dat is een heel hoog geval als dat je dat ding op landbouwgroen zet. Dus daar, als het wat meer boeten de dorpskom is, dan zullen we wel misschien wat van die grotere dingen, misschien per meer deel zetten kunnen. Als een oordeel helemaal geen les van had en er is één persoon die dat graag wil en die daarmee wat bijdragen kan in het voorzien van stroom, dan kun je het erover gaan.
Duidelijk, die Wiemoen. Ja, volgens mij in de Mieren is het rond de 40 meter en werd ik Joerdwest binnen is rond de 24 meter. Even voor het beeld, hè. En die werd ik Joerdwest binnen in het Boetenveld. Dus we praten nou, en dat snap ik wel zo goed, dat Jode Dog hier, even voor de scherp van de debat, wat vinden we dan redelijk? Je moet zien, waar is het nodig? Hè? Wij zeggen nou gewoon bedrijven of instellingen waar het een soort energie nodig is. Dus je zoekt als gemeente wel een schema kennen, wat ben die plakken waar we knel komen als het om netcongestie aan zijn gaat. En op die plakken kun je er meer verpleiten om dit soort voorzieningen mogelijk te maken. Zo'n Wiemoenen kan heel goed koppelen worden aan, ik neem maar wat, een huis voor de oude Rijn. Dan denk je, wat had het met mijn korte meidje? Nou, als er een hele grote energievraag is, dan zet je de energie wat in de buurt zo steeds kennen. En dan zwaar je dat logisch op elkaar volgt. Maar net krijgt bij iedereen van de Rutten vanzelf, hè, wat hij dat weg. Maar je moet dus even nuchter een analyse maken van waar is het nodig, op welke grondslag. Bij dat boerenbedrijf wat wij Joerdwest binnen, dat is een bedrijf met 200 kei, had een hele mooie bedrijfsvoering. Staat er goed voor, had 140 hectare landbouwgrond. En daar past zo'n moentje van 24 meter, hoe ik net een twaalf erbij, past dat heel goed. Nou, als het door dat soort oortallen haast, dan haast het net door honderden of zelfs net tientallen. Maar dan past het wel heel goed in de aard en schaal van uw gemeente. En ik denk dat we er dan voorwijzen, maar Riet breed hoop ik. Zelfs de FNP. Zelfs de FNP. Ja, dan mag ik aan bij team Heringa beginnen, maar dat doe ik net. Tegen dank alle draaien voor deze. Hè? Want ik probeer het wat aan te wisselen en oer al wat invrienden te beginnen. SGP, hoe steen je hem daarin? Nou, het is gewoon een heel probleem met netcongestie. Dus wij willen echt zien naar opslag van capaciteit, zodat het energienet net meer belast wordt. Dat je die capaciteit gewoon zelf ook kennen. Dus als het ware zelfvoorzienend worden. Dan ben ik nog bedrijven die de oergonen naar elektrische auto's en laadpijl nodig binnen. Nou, die ben ik net om te slepen, omdat ze gewoon geen verzwering kregen. Dus ook daar speelt het dat je gewoon zwaar kennen dat er ergens opslagcapaciteit komt, als het in een soort hub is, en dat het centraal geregeld wordt, of dat het ergens thuis is. Daar zouden we heel graag een onderzoek naar het laten willen van wat voor mogelijkheden ben erin. Want er zit nog wel wat hek negen aan, gezien de brandveiligheid. Dus dat is voor ons nog wel een ding. Maar wij willen echt wel zien naar een bepaalde opslagcapaciteit. En misschien kunnen boeren daar ook wat in betekenen. Als ze bijvoorbeeld bij een mestvergister bijvoorbeeld energie opwekken kennen daarmee. En ook iets betekenen kennen richting de dorpen. Maar goed, dat is een meerjarenplan. Dat is echt nog wel een... Ja, maar deze mensen kregen in principe wel de jouw mandaat voor in ieder geval 4 jaar hier. Dus op zich binnen het meerdere jaren. Dus dat maar we wel die kant op. Nou, zelfs de FNP die is aan boord, Jerk, van het CDA. Ja, we hebben in het verkiezingsprogramma ik te staan dat wij dat Grenslandse model best wel gedogen willen op de plakken, werd het ken en werd het geen lijst jouwt. Dus dat is al best genoeg, dat jouw ruimte. Alleen wij zijn inderdaad echt net voor die grutte wiemoen. Dat willen wij ook net, die landschapsvervuiling, zodat het kijkt al naam werd de heer Kempenaar. En wij willen echt geen zinnenpark meer op landbouw doen. De boerenwindmolens neem je met. Grenslands model, ja. Ja, helemaal goed. Sorry, excuus. De christen nu niet. Oh, ben je hem er dan ook voor? Zijn enthousiast? Nou, wij ben ik net voor op landbouwgroen dat het wan. We zijn wel van maatwerk, dus als er echt drogen wordt, zeg maar, om iets te doen, dan zou dat ergens kunnen maar te vinden wie. Wie ben nog net zo expliciet om dan te zeggen van nee, maar dan ben je nog daken, et cetera, vrij parkeergarages, kun je mij toedekt, neem maar op. En het steert ik net stil, want we hadden steeds een wiemoen, maar ik ga eerst een hele andere modelstation en dan gaat aan een hele andere kant op dat wiettankenmachine. Oh, dit is een cliffhanger. Wat dan? Ja, ik had 30 seconden. Ja, dat klopt. Ja, dat is weer. Oh, echte politici, hè? Altijd hun uitkomt. Altijd hun uitkomt, ja. Gemeentebelangen. Geen grote windmolen, zegt Jimmek. Maar misschien wel die aan die grenzer. Oké, ik weet in 2012 begon met de politiek dan. 2014 kwam ik in de RIE, is met de skaatfractie. 2014 in een begrotingsvergadering. Hier had ik 3 seconden. Hè? Ja. Mijn eerste begrotingsvergadering als rietslid, als volksvertegenwoordiger. En ik kwam met een motie en het ging over het voorthellen van de windturbines uit het bestemmingsplan. Maar er werd er een CDA-voorstel, CDA-initiatief, in het bestemmingsplan moffelen. En wij vonden dat natuurlijk net zo'n goed idee. Dus Visser van het CDA die draaide wel mooi even om een te breien heen met die grote turbines. Dat gaat niet gebeuren. Want wij hingen de zaal vol. En de hele jongen, de hele begrotingsvergadering is over één ding is weer Bimoen en net over de begroting.
Wij zeggen wel hoe lichter het draagvlak wie voor die grote windturbines. 134 meter ashechten. Daar geven we natuurlijk de was voor. Dus dat gaan we echt nooit gebeuren. Is dit een trauma? Ja, dit is een mooie herinnering. Als ik in Talma zit, ik ben een kind jongen hier. En ik moet dan weer waarom praten over dit hele verstijn in de gemeente hier. Ja, dan is dit wat mij bijblijft. Talma stiert dus nog hoe 60 hier. Hè? Dat houden we dan dus nog een keer inderdaad. Laatste reactie, want dat mij dan. Nou ja, Eromheen een moffelen. ja, sure, ik ga correct nog even hut op een klok zoeken, maar we leven in 2026. En wat nou de kracht van de politiek is dat je hoe je eigen skaart heen stappen kennen. En dat je eigenlijk voor het schrijdend inzicht gaat kennen. En dat betekent soms ook dat het CDA dat had. Heel vaak zelfs, want dat hij is bestuurderspartij. In de tiert van toen zal dat heel logisch wezen. In de tiert van nou is dit logisch. En we hinden door cliffhangers. 2014 hik het krekkoer met die centrale aas, weet je nog? Ja. Maar je wilst er even vragen hoe D82 stemt dat hoe die Roenwij bij de Westrijn. Hoe we net met het dan, hè? Dat is net meer nedig. Hè? Dit is geen debat wat dat betreft, in de zin van dat we met die fjouwen erachter nog een keer heen gaan. Ben je wat wiezer worden? Ja? Ik ja wat ja voorzichtig. En de rest die nog niks zijn, ben die wat wiezer worden? Ja? Oké, gelukkig. Dit is de laatste stelling van het verkiezingsdebat van de gemeente Dantumadiel hier in het gemeentehuis van Damwart. Hier van Dantumadiel natuurlijk. Het democratische het wat we hier zien hebben. Zo'n rondes, al je visies. En nu is het dadelijks on Jim hier in de Seel en Jim thuis. Want oer een liedse, nou wat zal het wezen, 36 uur ergens, gaan de stembussen iepen en is het on Jim. Maar Jim bepalen welke visie, welk beleid, welke mening steen je het meeste achter en tegen je. On deze partij, jou, ik, mijn stem en mijn namens me het beleid voor de komende 4 jaar bepalen. Dat kan op 12 plakken in de gemeente. De stembureaus gaan iepen van 11 in de maand. En alle stembureaus in uw land sluiten om 9 uur. Dus zwaar je ervoor dat je voor 2100 uur, zodat we dat op zo mooi zeggen, jouw stem uitbracht in een van die 12 gemeentes. Ik wil heel graag dank je. De listloekers voor Van Jonne. Jou is een heel groot applaus. En ik meid het even persoonlijk. Joke, Hilbrand, Jouke, Kees, Romy, Heerke en Tima. Dank u wel. Ik wens je hem alle zo'n een heel soort succes daar. Stiekem een beetje extra succes voor Joke. Want ja, een nieuwe partij, ging er maar eens ondersteunen. Ik vind het dapper. Mij de heren in debat gaan. Ik vind dat het mooi gaan is aan mij elkaar. Dus ik wens je hem al heel veel succes. Morgen nog een dijke campagne vieren gaan ik vanuit. Dan zien we de bouwketen, de stickers, de sjaal, de ballonnen en de stickers en de flyers. Oerel nog wel voorbij komen zien. Nee, die caravan ga ik net nemen. Nee, dat gaan we net van. Mocht je denken, ik ben heel nieuwsgierig hoe het mij de einduitslagen gaat, dan kun je daar op verschillende manieren achter komen. Je bent van namens de gemeente van Hette uitnodigen. Komen de wagentunen van een uur of 9, denk ik. Ben het waarden van het gemeente hoe we sowieso iepen. En ben je van Hette welkom op de uitslagen, jongen. Dan publiceren we die. En als je denkt, dat is met de 4 voort, of ik zet lever thuis, of onderwijs, dan kan dat ek. Vanaf 8 uur, jongens, tot 1 uur nachts is het ek te volgen op RTV NOF. Dan maken we een gezamenlijk programma met alle streekomroepen in Friesland. Samen met Omroep Friesland. En kun je alles volgen van elke gemeente. En hoe je dus helemaal net meer een stem te missen. Ik wil heel graag nog even een applaus houden voor de boden en de griffiers. Voor de tarriering van Van Jonne en de gastvrijheid. Tegen dank. En natuurlijk hier maar ook al je tegen dank heel volle wiersziet daar wensen. Want no leidt het even bij hem. Ik ga een applaus van achteruit. Zullen we dat dan voor hun in elk geval. En voor Elsen hier en thuis. Heel volle wiersziet daar wensen. Zat ik al zei, het leidt nog heel dal bij hem. Meid je de keus, welk oordeel willen Joha in de gemeente Dantumadiel? Wil je nog meer weten? Surg op oordeel.nl en laten we met elkaar afspreken dat het oordeel no bij jou leidt. Succes, ontwaasje. En heel graag nog een keer. Doeg.